Het is tijd voor de uitslag. Dames en heren, hier zijn uw presentatoren voor vanavond. Bouke Koning en Herman Douwe van der Heijden. Meesken, een hele goeie joen en welkom hier in de CL. Mike, als eerste nogmaals een applaus voor deze fantastische band. Opus 3, Dokkum! Welkom bij de Sport- en Ondernemersverkiezing 2016. De tweede alweer organiseren terug RTV NOF. En de zaal zit je bommetje vol. Hier in de zaal, welkom al je dam er binnen. We binnen een paar minuten later begonnen, maar we wonen het goed van. Dus dan neem je daar de tijd even voor. Maar fijn dat je mij meisjoggen via alle mogelijke middelen. En het wordt gewoon een fantastische mooie jongen, denk ik. Het wordt zeker een mooie jongen, Bouke. En hoe die mogelijke middelen was daar oordroegen. Dus ja, dat is wel... ben mij, hè? Het is wel dat ik bijvoorbeeld via... Hoe heet dat? Facebook gaan we. Ik zeker. had net, maar oké, dat ken. Waar gaan we dan nog mee? Nee, pak even. Gewoon de apps, download ze in de App Store, RTV NOF, zie je daar en op, kun je gewoon de app downloaden. Via de website kist het van rtvnof.nl. Het kan overal en we zijn dus inderdaad live op Facebook nou te zien. En we streamen echt live via YouTube op dit moment. Dus mocht je hem even denken van, nou, hoe ziet het er op televisie uit? Je kan dat nou even zien. Nou, hij krijgt hier een show en die gaat dus YouTube erop voor. En daar zit er Bastiaan. Bastiaan, kom maar. Dus doe het even wat chillen, Bastiaan. Kom maar. Even chillen. Ik een beetje aan de kant. Applaus voor Bastiaan, dames en heren. Ja. Want, en dan weet ik zeker dat het helemaal echt is. Oh, dan maar een beetje omheen, Bastiaan. Dan heb ik goed zien. En dan wil Klaas hem daar wel even zien. Dit is gewoon een machine. We zijn gewoon live op YouTube. Een streek maar op hier in Noord-Friesland. En we zijn gewoon op alle mogelijke manieren te volgen. Dus dat hier vooruitgang is in de techniek. Bastiaan, zit wel op een wifi? Oh ja. Oké, gelukkig. Nee, dan kost het geen data. Wat ik bedoelde. En bezig met YouTube, hoor. Dus, ja, dat klopt inderdaad. Hey Bastiaan, dankjewel man. Een fijne jongen. Applaus voor Bastiaan. Ja, helemaal top. En dan inderdaad, ja, wij gieten het van jou om natuurlijk, hè? De nomineerden, de awards, de genomineerden. Eens hoekje. Kijk eens de prachtige bokaal. 8 stuks, 8 categorieën over van jou uitreiken. En inderdaad. Nou, we nemen toch even de categorieën van iedereen nemen we op. En dan ben ik wel benieuwd dat er dan daadwerkelijk fans binnen bij elke die genomineerd is. Oh, nou al. Nou, helemaal goed. Ik heb een beetje loerder, maar een beetje loerder, dat helemaal niks. Maar nou, het is wel grappig, ik wil ook nog wel even vertellen. Want de meesten hebben een vlagje gekregen. Ja. Maar dat is in broeken. Geven we straks broeken. Maar het is misschien wel leuk dat we aan bij, ja, wanneer de nomineerde daadwerkelijk de award krijgt. Klinkt dat mooi, award. Ik wil het nog maar een keer herhalen. Dat is leuk. Dan mag je best wel zwaaien met die vlagjes. Dat is best wel leuk. Dus in die voetbalstadions. Ik altijd, ja, shit daar in de hoek. Daar oefenen. Dat ken ik wel even. Weet je wat? Ons oefenen we vast even. Bij mij. Kom maar dat vlagje. Ja, maar dat doen ze nou. Ja, maar dat kan wel een beetje enthousiast. We beginnen eerst op links. Ja. Voor de meest curieus. Ja, nee. Ik zei rechts, net links. Of zei ik nog links, net rechts? Ja, weet nog wel. niet erom beginnen. Oké. Nou, maar dat is toch die kant, vind ik goed. Ja, prima. Deze kant, ik even dan vlagjes omhoog en even iets actiever, mag ik heel eerlijk zeggen. Iets actiever. Hey jongens, laten we dat op je zetten? Nee, toch? Nou, nog een keer. Ja, hey. Nou, nog één keer dan wij nog even toegeeft. Ja, zeker. Verniel ze net, want we gaan ze aan nog nodig. Echt nodig? Ja, we gaan ze echt nodig, serieus. Kom, mijn vlagje hebben we goed, heb ik in de gaten. Maar de awards, daar gaat het van Jon op. Nou, waar gaat het inderdaad om? Dan hebben we de categorieën. En dan beginnen we eerst met de categorieën bedrijven. En dat is InStyle Makerij Day. Oeh, no. Ik hoop net dat dat representatief is van het aantal stemmen. Nee, Stadshal Dokkum. En de gasterij Magnifiek. Oeh, ja, ik ben een fanbase, mooi. Voor de starter van het hier. Hele goede. In de categorie ondernemers, Martin Sinia. Van BKS Elementen. Feiko Westra. Ja, toch? Ja, dat ik mij. Feiko, dat is mooi. En Janneke Rauwer uit de Poel. Van ProWork. Ik ken ze net, maar... Ja, nee, maar ze zijn wel. Okay, ondernemer van het hier is een van nomineren. En dan heb ik nog de categorie onderneming van het hier. Isolatiehandel van den Berg. De Kalmer Courier. Ja. Zet wat verspreid. En Heidsma beton niet koorts te tellen. Maar we gaan een sportprijs in uitrekenen. Dat zeker. De talent van het dier. Genomineerd daarvoor Gerry van Lingen. We hebben een fans, helemaal goed. Marijke Groenewoud. Ja, een fans Mike van je. En Hartijs de Vries. Ja, Hartijs is op trainingskamp. Er staat nog in die reageert. De rest is voor de fiets. Hartijs is op trainingskamp, dus die is er van de jongen net bij. Voor sporter van het dier nomineer je Kelvin de Ruiter. Anoushka Koster. En Bart Helmholtz. Ja. En natuurlijk de sportploeg. En nou verwacht ik het meestal, hè.
WTOC. Het beachsoccerteam Fiat. Oh, dat valt me wat in kwartaal. Dat valt me wat in. Nee, leuk naar binnen. En HVC hier. Had de stembussen nog net dicht wie, dan wisten we het nog wel, hè? Dan wisten we het nog wel. En natuurlijk de aanmoedigingssport voor de G-sport. Ze ben hier, korfbalvereniging de Flamingo's. En we hebben een nieuwe categorie. De categorie cultuur. Nieuwe categorie vanuit dit hier binnen de sport- en ondernemersverkiezing. De winnaar is nog net bekend. De genomineerden winnen net, want het is echt een vakjury en een publieksjuryprijs. En de winnaar, meid, ze wel letterlijk bekend. Zit al in de zaal, maar weet dat zelf nog net. Dus dat wordt wel heel erg spannend. En dan nog, wat door leuke dingen van jullie. Jazeker, want natuurlijk wisten we het eigenlijk al, maar leuke ding. Dus we gaan een heel mooi optreden, een bijzonder optreden van Dansquale Emotion. We gaan nog samen in de vlagjesbroek, we halen alleen een test, hè, maar dat zwaaien voor een hele leuke quiz. Klinkt al ballig, maar het is het absoluut net. En we gaan muziek van, ze die maar in het 4e seizoen van The Voice of Holland en Water treden. Dus eigen Gerry Dansma komt direct van u een optreden. Alvast een applaus, helemaal goed, en we zijn blij dat ze er is. Maar die verkiezing, daar gaat het natuurlijk om. Hè? De awards, hoe worden die nou uitreikt? En dat gaan we op een speciale manier doen. We gaan die uitreiking doen hier op het podium, zodat we het live al in mei krijgen kunnen. Er is een hele prutte stemt, verschrikkelijk volle stemt. 12.000 stemmen hebben we maar liefst ontvangen. Dus dat is een geweldig aantal. Die 12.000 stemmen die had de vakjury ook gekregen. En de vakjury had diezelfde aantal stemmen dus verdelen moeten over die verschillende categorieën. En het totaal daarvan zorgde er uiteindelijk voor dat er een eindwinnaar uit de bus kwam. 12.000 keer dus, digitaal, online, via de papieren, etc. En zelfs stemmen uit het buitenland wij, uit Egypte wij, ja, ze binnenkwamen de stem. Waar gaan ze dus, jongen? Ja, zeker. En dan weet een hond meestal wel van waar die stem binnen waarschijnlijk. Een sportjury had zich erop bogen en ik wil graag een applaus voor de sportjury. Die besteedt dit hier uit Lammert Brouwer, Alice Postuma, Adse van der Wiek en Jan Dolstra. En de ondernemersjury die besteedt dit hier uit Sietse Helma, Melle Dotinga, Herman de Hoop, Frans Wieren en Jelle Boerema. Ja, en hoe gaat dat dan in zijn werk inderdaad? Dat is dan de vraag. Nou kennen we daar natuurlijk een heel lang verhaal horen. Dat doen we net. We werken van nieuw bij, we willen een beetje interactief houden. Gewoon maar leuke filmpjes. We hadden dus een filmpje van hem. Ik heb dus zien hoe dat hele juryberaad in zijn werk gaat. En ik maak aanwijzen, ik ga al een pensioen. Het is absoluut net makkelijk. Dus we starten nou even snel in naar dit filmpje. Hoe dat in zijn werk gaat met het juryberaad. En wat ben wij dan blij dat wij net die sportjury en die ondernemersprijzen uit hoeven te rekenen, dat bepaalt dat een vakjury daar verantwoordelijk voor is. De stemmen binnen dus stelt. We kunnen van start gaan met het uitrekenen van de allereerste categorie. En dat is de categorie Sporttalent van het Jaar. De RTV-NOF Houtbouw Hiemstra Sporttalent van het Jaar. Krijgt als vorig jaar. Welke sporter had echt fantastische resultaten zien laten? Welke sporter had het allerbeste uit zichzelf willen? En welke sporter is wat u betreft en wat het publiek betreft onderwijs naar de top? Er zijn 3 mensen uitgekozen door het publiek en een vakjury die nomineerd binnen voor deze sporter. Dit zijn de kanshebbers.
Voor dit 17-jarige talent was 2016 een uitstekend jaar. Ze werd onder andere Europees kampioen skileren afvalkoers op de weg en ook werd Marijke Nederlands kampioen op meerdere onderdelen. Niet alleen in het skileren is ze succesvol, ook in het schaatsen weet de Halmse succes te boeken. Met de titel Nederlands kampioen in de marathon en massastart. Haar ouders hadden een belangrijk aandeel in deze prestatie en dit talent droomt ervan om ooit op het WK te mogen skileren. Hartijs de Vries. Deze 20-jarige wielrenner uit Kolm maakte in 2016 flink furoren. Een paar prestaties, de jongerentrui in de Nederlandse topcompetitie. Winst in de klassieker Omloop van Alkmaar, Ronde van Oosterhout en de Ronde van de Westerree. Daarnaast pakte Hartijs een derde plaats in het eindklassement van Olympia's Tour en een tweede plaats in het eindklassement van de Nederlandse topcompetitie. Dankzij de steun van zijn familie en trainer Stierk-Jan de Haan wist hij uit te blinken. Uiteindelijk hoopt dit talent de stap te kunnen maken naar de professionele wielerwereld. Gerry van Lingen. Deze 19-jarige inlineskater en schaatser uit Vijzelderheide werd in 2016 4 keer Nederlands kampioen. Hij won zilver op de 1000 meter. Op het Europese kampioenschap won Gerry 2 maal brons en een gouden medaille. Op het wereldkampioenschap haalde hij meermaals een top 10 klassering met als hoogste positie plaats 6. Zijn ouders zorgden onder meer voor het financiële plaatje, maar ook coach Egbert Post had een belangrijk aandeel in zijn successen. In de toekomst wil dit talent de gebroeders Mulder opvolgen in de sprintwereld, zowel op de schaats als op de skiers. Ja, inderdaad, en daar staan we dan op het podium. Ik ga een beetje naar voren, dan kunnen we daar een beetje beter zien. Maar het wil niet midden staan, dat zijn er niks. De camera's die bieden het, inderdaad. Hé Marijke, ik begin even met jou. Waarom kies je nou toch definitief voor skileren? Daar winnen wij wel benieuwd naar. Ja, het is een mooie sport, toch? Dat zei zo. Ik ben heel eerlijk, ik ken het skileren. Dus wat maakt het skileren nou leuker dan het schaatsen? Nou, Het is toch eigenlijk hetzelfde? nou eigenlijk net. Het is een wieltjes en de oren zo vierjes, toch? Ja, dat is een hele terechte opmerking inderdaad. Dat zei heel goed. Maar toch, voor het skileren in de tanks, dat is dus daar die zelf verbetering is, zeg maar. Ja, dat denk ik al. Snelle bochten, dat is toch altijd mooi. Snelle bocht. Wat versteekt dan onder de snelle bocht? Dat vind ik nog wel even leuk om te weten. Wat ik wil verstaan? Ja, hoe maak je nou een snelle bocht op skilers? Ik ben altijd bang om gewoon rug dat. Nou ja, gewoon verstoren op 0 en gas erop, toch? Schön, dat is de ware topsportmentaliteit. Verstoren op 0 en gas erop, inderdaad. Ja, hartstikke mooi. Ik ren even voor die los. Mag ik even spieten? Sorry. Ja, die weet toch? Nee, Hartijs, sorry. Ja, Hartijs die koers die zit op trainingskamp inderdaad, ik begreep. We gaan nog proberen iets met een live verbinding te doen, maar dat was toch lastig. Ja, de keuze om te stappen met de studie, dat is net niks. Is dat een verstandige keuze geweest op nota? Ja, nou dat is wel uit de blikken maken. Hè. Als er daar nou eens een goede proef is, dan heeft er natuurlijk het voordeel van. Ja, het is gewoon hartstikke moeilijk om daar te komen, dus ja, dat is helemaal net klaar. Je bent zelf vroeger ik wielrenner geweest, heb ik begrepen. Had je toen die keuze maken of die squallen dan toch voor? Nee, ik ga eigenlijk ik de squal eigenlijk al rond toen ik begon te wielrennen. Ik ben wat later en voor mij werd die keuze wat makkelijker, want het wielrennen ging zo goed, dus daar ben ik eigenlijk in verder gegaan. En nou ja, voor Hartijs die moest gewoon de keuze maken of het wilde hebben, maar daarna weer toch zo moeilijk te combineren met trainen en wedstrijden in het buitenland. Dus, hij zei, ik ken één twee dingen heel, want ik doe één ding goed en dat is wielrennen. Nou, dat is misschien inderdaad wel zo verstandig op één ding goed te doen, dan kan je daar volledig op focussen. Gary, maar die dan toch weer op twee dingen focussen, want dan ben ik toch dagelijks ondernemer. Net als nomineerd bent voor de ondernemersprijs, maar dat best wel ondernemer heb ik begrepen. Kan je dat even nu lezen? Nou ja, maar krijgt ja, hoe je het zegt. Met skileren dat is net zo, dat is net zo aantrekkelijk als schaatsen qua commercieel plaatje. Nou ja, en om de kosten al even wat te dekken, trainingskampen, materiaal en al dat dergelijke. Ja, heb ik zelf wat ondernomen. Nou ja, er zijn meer die dat doen natuurlijk. Maar nee, op deze manier kan ik het financiële plaatje kan ik dekken. Nou, en eerst moest mijn ouders het doen. Nou ja, die zijn op een gegeven moment het werd nog wel mooi werd. En nou ja, was de volgende stap zeiden, dan maakt er wat bij. Dus vandaar dat ik dat in had. En nu kan ik me aardig redden. Dat had tot mooie resultaten gebracht. Nou, dat is zeker inderdaad. Ja, nou, alle drie nomineren. Ik wens je een hele prutte succes, want wij weten natuurlijk net waar de winnaar is.
Sporttalent van het jaar. Die staan ze. Waar zou het winnen? Waar had de meeste stemmen krijgen? Waar had de meeste punten krijgen van de vakjury? We gaan het bekend maken. Deze award die wordt steund door Hiemstra Houtbouw. En voor de uitreiking van deze RTV NOF Sport. Ja, hoe mag ik dat zeggen? Sport starter eigenlijk. Probeer het er ook in te halen. Maar het komt er erbij natuurlijk, omdat het twee ondernemer bent. De Houtbouw Hiemstra Sporttalent van het jaar wordt uitreikt door Geert van der Velde. Jou een applaus, dames en heren. Geert, welkom. Mooi dat je er bent. Ja, deze categorie is denk ik een hele mooie categorie voor je me komt te steunen. Daar hoef je hem net lang over na te denken, volgens mij. Nee, dat is moeilijk. Het is altijd mooi om mensen termijn talent te ondersteunen. Ja. Hey, ik ga proberen wat research over je te doen. Maar wat is nou echt je specialisatie als bedrijf? Want houtbouw, wat doe je dan? Als specialisatie gaan we net. Maar wie ben, ik zat het wereldwijd houtbouwer, maar dat omvangt een hele prutten natuurlijk. En het houdt in dat we van Lieds tot Grut bouwen. Ja, en eigenlijk zo heel Nederland. Doorzaamheid, dat is ik iets west voor Gos. Dat zie ik in ieder geval in de stukken staan op je site en zo. Wel liet zich dat in zien, die doorzaamheid? Dat er in ieder geval producten die we in 29, 30 jaar daar nog stenen. Ja. En dat meestal steeds weer rondkomen, dat is wel goed. En dan wel langer dan 40 jaar besteden natuurlijk. Dus dat gaat wel een beetje met duurzaamheid te maken. En dat is ook nog een lang toekomstbestendig, denk ik zo. Ik hoop het wel, het is wel de bedoeling. Ja. Nou, laten we daar maar vanuit gaan dan. Ik denk dat wij de spanning net langer opvieren moeten, want er staan drie hele zenuwachtige mensen. 2 omdat ze die award winnen kunnen en 1 omdat er namens zien zongen staat. Dus zullen we dit maar gewoon doen? Succes, daar gaan we, de eerste award. De eerste award is won. Van de NOF, Houtbouw Hiemstra Sporttalent van het jaar 2016. Marijke Groenewald. Marijke! Jeetje! De felicitaties voor Marijke. Ik jou dit nog een dij, want dit is eigenlijk het ding wat op een nachtkastje moet bij Marijke. Dus als die nog goed aan worst. En de bloemen van Marlinde en mij een oorkonde. Ja, we stoppen je qua handen helemaal dusdanig dat net meer normaal van het podium komen kist. Ja, en ons houden hem even beter. Zullen wij hem gewoon ons beet houden? Ja, door. Dan kreeg de maan gewoon weer. En dan kreeg ik nog een hele mooie plakkaat. Die is een heel mooie plakje Jankist. En een van onze sponsoren, Level Sportswear, daar had ik nog €250 te besteden met winnen van deze prijs. Nou, best genoeg, dank je. Hoe vind je dit? Ja, geweldig toch? Mooi toch? Ja, net verwacht, dus Nou, dat is die standaard vraag altijd. Hè? Is dit verwachten? nee, had ik net. Is het wat meest mobiliseerd qua stemming? Ja, ik heb wat op Facebook zet en dat bij zo'n zondag gedeeld, dus ik denk dat het wel goed komen. Oh, dat is een beetje vreun dan ik op Facebook. Ja, een beetje hoor. Oh, zie maar dat is dan keer zo volle telkens. Ja, Helemaal goed. Hey, waar komt de award te stingen? op mijn kamer. Natuurlijk. Jou een heel mooie plakje. En we willen graag nog een enorm applaus voor deze winnaar. Het sporttalent voor het hier 2016. Ja, de kop is er al. Marijke die won hier de eerste prijs van jou, de eerste award. Nou, praat geen prijzen zeggen, maar even een lichte reminder van mezelf. En ondertussen zit je naast mij jurylid Atse van der Wiek. Atse, een hele goede jongen, wie is jurylid bij van de sport. Waar let je hem als jury nou echt heel goed op? Wat vind je hem nou heel belangrijk, een belangrijk punt? Nou, natuurlijk hoe ze nationaal presteren, hoe ze internationaal eventueel presteren, de inspanning die ze doen. Nou, deze drie, zowel in het skileren, in het fietsen en in het schaatsen, maar ze enorm volle arbeid alle dagen verrichten om dit niveau al te halen. Nou, ze beginnen ook, ik ben nog hartstikke jong, alle draaien. Dus dan show ik naar de ontwikkeling en dan show ik naar de publiciteit, hoe vaak zie je ze in de publiciteit. Nou, we beginnen maar eens 4 nu. En dan komen we op een gegeven moment tot een eindresultaat, wat een opzomming van. En dan maak je voor jezelf wel een telling. En vaak zetten we altijd wel aardig op in je lijn met de 4 juryleden. Dat is natuurlijk heel belangrijk voor de jury om op een lijn te zetten. Wat ik dan wel grappig vind, ik bedoel, de jury voor ondernemers had ik daadwerkelijk bij de bedrijven Delwest. Had je dat als jury voor de sport ik deed?
Nee, we hebben net bij de spotters Dalwest. We gaan wel bijvoorbeeld op internet zien, kranten zien, stukjes zien, informatie vragen. Aan de hand van die studie komen we, de ene had dit, de andere jou tot aan, en komen we tot een totaal beleid, totaal beeld van de spotter. Totaalbeeld van een sporter inderdaad. Ondanks alles looien de categorieën best wel dicht bij elkaar. Is het dan extra moeilijk om een keuze te maken? Dat is best moeilijk, maar gelukkig is het zo dat het publiek ik mijn stemmen kent. En wij brengen er wel een stem uit. Nou, die is qua jury is die unaniem, zeg maar. En dan ben we het met jou altijd nog eens. En soms, of heel vaak, zal het publiek de terugslag ja. Nou, in dit geval is een dame geworden, 2 heren erbij. Nou, hartstikke mooi. Dus je bent tevreden met deze uitslag? Absoluut, absoluut. Ik verzinnen. En het was heel spannend, heel dichtbij. Nou, in ieder geval, jurylid Arts is tevreden met deze uitslag. En dat brengt dus ondertussen dat wij naar de volgende categorie gaan. En dat is dan de categorie de bedrijven. De starter van het IR, van Wieren en Vellinga, starter van het IR. Gasterij Magnifiek. In oktober 2014 zijn Adel en Andrea Basta van start gegaan met Gasterij Magnifiek in Kolm. Deze 2 fanatieke ondernemers werken met een uniek concept. Overdag is de zaak een brasserie en vanaf 4 uur een restaurant. Met veel liefde wil het koppel samen met hun zoon het bedrijf verder uitbouwen. In korte tijd, zonder reclame te maken, maar via mond-op-mond reclame, hebben klanten massaal hun weg naar de gasterij gevonden. InStijl-makelaardij. Voor een frisse en vakkundige blik op je te verkopen woning kan je sinds maart 2016 bij Nienke Kloosterman in Buitenpost terecht. Deze onderneemster is haar bureau gestart in de overtuiging dat makelaardij ook anders kan. Met verkoopstyling, fotografie en inzet van social media bereikt ze succesvolle verkopen. In korte tijd timmert InStijl-makelaardij flink aan de weg en bewijst ze dat haar formule werkt. Stadshap. Geen tijd om te koken en toch zin in lekker eten? Voor inwoners van Dokkum en omstreken is Stadshap dé oplossing. Sinds februari 2016 zijn de jonge ondernemers Leo van der Zee en Stefan de Groot gestart met koken vanuit het Bolwerk in Dokkum. Sinds kort is ook Leeuwarden het werkterrein. Elke week een ander betaalbaar en met ingrediënten van leveranciers uit de regio. Stadshap is binnen 7 maanden uitgegroeid tot een prima lopend bedrijf. De 3 genomineerden dus voor starter van het jaar 2016. En ze staan hier bij mij op het podium. Als eerste, en doe best zo zenuwachtig, wat zei ze? Ja, verschrikkelijk. Hoe kind dat? Waarom is ze zo zenuwachtig? Nou, gewoon. Ik ben net gewend, hè, Sa? Dit is net echt iets voor jou om in de spotlight te zien. Nee. Helemaal goed. Hey, Nienke Kloosterman, InStijl-makelaardij in Boetenpost. Is dit nou het beroep was toen vroeger echt al worden woest? Nee, ik wil architect worden vroeger. Het had wel wat mij maar korte meid zien. Ja, maar de moest kijken heel goed kennen. Dat goed net. Nee, nou dan houdt het wel gauw op natuurlijk. Architect, het leidt helemaal bij elkaar natuurlijk. We lezen op die site dat je dingen heel oors dan worst, op een eigen manier dan. Wat is er dan volgens mij mis met de makelaardij? Of wat maakt er oors met de makelaardij? Ja, in die zin is er niks mis, alleen ik ga gewoon naar horen kijken. En dat doe ik mijn styling, om dat optimaal in te zetten, om het resultaat zo goed mogelijk ik vanaf het begin gewoon een goed resultaat te behalen. Ja. Als dat nou niet zin als eigen ondernemer? Ja. Dat is het belangrijkste. Ja. Ik wens je heel veel succes. Ik zal die net langer storen. Ik wil even een nice tijd. Ja, dat mij, maar ik wil er tussendoor een applaus toe doen. Helemaal goed. Magnifiek uit Kolm. Ja. Goedenavond. De meeste fans, denk ik. Laat me horen, laat me zien. Adel, als ik het goed zeg, en Andrea Basta, jullie zijn begonnen in, moet ik even, hoe heet het gebouw, Kolm, daar op het hoekje? De Ruskam. De Roskam. Daar hebben al heel veel horecagelegenheden in gezeten. Jullie proberen het ook. Op het moment dat jullie genomineerd waren, ik weet niet wat er gebeurt, maar ik kon er op Facebook niet meer omheen. Jullie hebben volgens mij een campagne gehouden van hier tot Tokio. Wat hebben jullie gedaan? Nee, niks bijzonder hoor. Nee. Het is de trouwe klanten, die hebben dat gezet en wij hebben niks gedaan, hebben alleen bericht ingetypt. Ja. En de rest komt vanzelf. Nou, die trouwe klanten kunnen dit volgende pizza volgens mij zo ophalen, want dat is wel helemaal goed. Hey, en over merkwaardige dingen gesproken, je was accountant vroeger?
Hoe maak je die overstap dan? Makkelijk. Thuis gewoon proberen om te koken. Plus de ervaringen die ik gedaan heb. En dat bevalt je goed natuurlijk. Tuurlijk. Hey Andrea, horeca in Kolm. Waarom in Kolm? Want is dat haalbaar? Het is haalbaar zeker. Ik ben Kolmer en ik heb sowieso wat iets met de Kolmers, met de Friezen. Dus eigenlijk was het voor ons heel snel bekeken dat we hier ons wilden vestigen met een bedrijf. En hoe lang zijn jullie nu bezig? Wij zijn nu 2 jaar en 3 maanden bezig. En bevalt het nog steeds goed? Heel erg goed, ja. Helemaal goed. Nou, jullie ook succes. Ik loop even achter jullie langs. Ja. Leo en Stefan. Ja, natuurlijk nog even de selfies maken en nog even op de podium. Ja, zeker. Hey, de Stadshap. Wat is de Stadshap? Ja, de Stadshap is maaltijden. Hè. Wij maken elke dag maaltijden en bezorgen wij de mensen. Dat doen we eigenlijk. Maar dan kennen we heel veel thuisbezorging. Je kan hem ook bij de willekeurige supermarkt uit het koelcel halen. Hoe werken jullie? Hoe gaat het bij jullie? Nou, je moet bij ons zien, hè, wij maken elke dag vers. Dus hè, als jij naar de winkel gaat en je haalt bij Jumbo of Albert Heijn iets, dan is dat in de fabriek. Het duurt even voordat het daar is. En bij ons is het elke dag. Hè, we werken met gewoon vers producten, verse groenten, vers vlees. En in de regio. Dus dat is wel het verschil eigenlijk het grootste. En als je het over de regio hebt, Leo, waarom werkt dit in Dokkum? Want blijkbaar werkt het. Ja, ik denk dat het overal wel werken kan. Just het in Noordoost-Friesland helemaal net. Maar zelfs in Noord-Nederland just het nauwelijks. Dus voor u biedt dat nog een hoop perspectief voor de toekomst. Wij zijn nu er ook bezig met uitbreiden. Dokkum, wij zelf Dokkumers, daar komen wij. Dus wij kennen de markt er en van u. Ljouwert? Ja, daar op korte termijn, klopt. Ja. Dus februari, dan beginnen we daar mee bezorg. Friesland? Ja, Friesland. Grijns? Drenthe? Ja, Nederland. Europa. Prima. Ambitiemeesken, dat maakt je haar starter. Succes, ik hem. Ja, dankjewel. Ja, en dan is het inderdaad, de categorie wordt sponsoren terug van Wieren en van Masmaiers, ja, van Wieren en Vellingen, maar dat natuurlijk wijzen. En ook aan de voor naar de heer Frans van Wieren. Van Wieren, een hele goeie jongen. Fijn dat jou hier inderdaad binnen. Ja. Voordat we de gouden envelop hier beloeken, dan toch de vraag nog even naar jou van, ja, wat moet een starter net vergeten? Ja, als je een starter die met bezig wijzen met zijn eigen onderneming. En wat er dan vooral net vergeten moet is, ja, ik bad hem er maar in, de Belastingdienst. De Belastingdienst is zo belangrijk dan? De Belastingdienst is inderdaad heel belangrijk. Die vergeet de ondernemer in elk geval net. En ja goed, de ondernemer is vaak heel enthousiast. Gelijk bezig met ondernemen, factuurtjes schrouwen. En dan ineens, ja, dan valt die blauwe envelop op de mat. En dan moet er wel betalen worden. Nou, daar helpen je hem natuurlijk als Van Wieren en Vellingen heel graag bij. Wat is nou echt die uniek selling point om te zeggen dat de starter naar Van Wieren en Vellingen maar? Nou, we zijn heel wat betrokken bij deze regio. We zitten in deze regio. Dat is echt ons werkgebied voornamelijk. Wij proberen de onderneming te helpen met het inrichten van de administratie. Dat ze bijbinnen, dat ze op basis van die administratie hun toekomstplan inrichten kennen. Dat ze de zaken goed volgen, gewoon naar Dokkum naar Van Wieren en Vellingen. Zij ze helemaal. Hartstikke mooi. Dan is het nou tijd om inderdaad de gouden envelop hier te loeken. Dus om jou de eer om, waar wordt winnaar? RTV NOF Sport en Ondernemersverkiezing 2016. De winnaar van de RTV NOF van Wieren en Vellingen starter van het jaar 2016 is Gasterij Magnifiek. Gasterij Magnifiek. Ze mooi de envelop ik mooi nemen. Natuurlijk nog even deze er ja trek bij. Jou is nog een applaus. Gasterij Magnifiek. Zij kunnen dus maar de titel van terug. Zij zijn de starter van het jaar 2016 in Kolm in de Roskam. Dames en heren, ik wil graag hem aandacht vregen, want er wordt een hele prutte praat hier in de zaal. Helemaal goed, maar jij liet de aandacht Jan om de sporters en de ondernemers, want daar ben we hier tenslotte echt voor.
We gaan naar een bijzonder optreden. En als je je uitsturing nog herinneren kent van vorig jaar, dan weet je misschien nog die dansgroep. En die dansgroep die heette Emotion, komt uit Dokkum bij. Wij kregen een bijzondere mail als ze dit hier alsjeblieft nog een keer bij u een optreden mochten. Ja, en dat vinden wij helemaal prima. Zeker dat we hier en wat de reden daarvan best had. En bij mij staat Emanuelle van der Woude. Emanuelle, goedenavond. Goedenavond. We kregen die mail van jullie. Jullie zeiden we willen heel graag nog een keer bij jullie optreden. Kun je uitleggen waarom? Ja, wij zijn toen de dansschool, vorig jaar stonden wij hier met Martine. Martine die heeft de dansschool opgericht en helaas hebben wij begin vorig jaar afscheid moeten nemen van haar, heel onverwachts. En dit was als modern vorig jaar ons laatste optreden met haar en wij zouden het heel fijn vinden om dan dit ook weer als gedachtenis van haar weer te doen. Jullie zijn dus doorgegaan met de sportschool, met Emotion. Was dat makkelijk om dan door te gaan? Oh nee, absoluut niet. Nee, wij hebben heel veel steun gekregen van Palestra uit Dokkum. We hebben heel veel steun gekregen van de dansers. Dus die wil ik echt ook bedanken daarvoor. Van de mensen daaromheen. En we proberen het echt met elkaar te doen in haar gedachtenis. Helemaal goed. Bij Palestra dus alle ruimte daar, want het is een grote sportschool. Dus dat moet helemaal goed komen. Wat gaan jullie ons vanavond laten zien? Nou, ik hoop een hele prachtige dans. En we gaan gewoon heel erg ons best doen voor jullie en voor Martina. Dat is een mooie afsluiting. Ga vast naar het podium. Heel veel succes. Ja, zij kon dus kleersteren om een prachtige show te letten. En hoe mooi is dat om dat te doen nadat hun leidster afschiet nam haar, dat zij daar afschiet van hun leidster. We gaan zien naar een optreden van dansgroep Emotion uit Dokkum. There's just time. So is it wrong to dance this line? If your heart was full of love, could you give it up? 'Cause what about angels? They will come, they will go and make us special. Don't give me up. Don't give me up. How unfair, it's just our love. Found something real that's out of touch. But if you'd search the whole wide world, would you dare to let it go? 'Cause what about angels? They will come, they will go, make us special. Don't give me up. Don't give me up. 'Cause what about angels? They will come, they will go, make us special. It's not about angels, angels. Ja, eens een groot applaus. Emotion uit Dokkum.
Ja, wat een prachtig mooi optreden jongens zijn hier op het podium. En wel fantastisch om te zien dat zo'n dansschool gewoon teruggaat. En dat zij gewoon nog een fantastische hobby en sport. Ik vier dat vooral net beoefen je mij. Dat brengt die voeten direct bij de volgende categorie. En dat is wel een sportcategorie. We gaan correct de sporttalent hoor. En op een gegeven moment dan wist de sabbezeten van wist alleen maar beter worden. Kreeg de steun om die hinnen die zo heel graag broeken was. En op een gegeven moment komt ze dan op het podium dat ze misschien wel die werk van meidje kist. Als dat voor elkaar krijgt van die sport, die werkmeidje. Ja, hoe ben je dan bezig? Binnen deze genomineerden al z'n vier. Of wat gaan ze ervoor nodig om daar nog z'n vier te komen? Wij gaan verder met de categorie. De Bogronet RTV NOF Sporter van het Jaar. 3 genomineerden. Dit bin de kanshebbers. Kelvin de Ruiter. Deze krachtpatser woonachtig in Surhuisterveen boekte vele successen in 2016. De 28-jarige Kelvin is wereldrecordhouder treintrekken 100.000 kilogram. Daarnaast werd hij Nederlands kampioen vrachtwagentrekken, Europees kampioen vrachtwagentrekken en Europees kampioen duo vrachtwagentrekken. Hij werd 5e bij de sterkste man van Nederland. In de strijd om de sterkste man in Friesland eindigde Kelvin op plek 2. Hij heeft veel dingen voor zijn sport moeten laten, maar het betaalt zich steeds meer uit. Zijn ambitie voor 2017, de sterkste man van Nederland worden en meer wedstrijden in het buitenland draaien. Anouska Koster. Deze 23-jarige wielrenster uit de Westerreen presteert in een stijgende lijn. Ze werd 2 keer 4e in de ronde van Qatar met een 8e plaats in het eindklassement en winst in het jongerenklassement. Een 5e plaats op het NK tijdrijden, eerste in de 3e etappe in de ronde van Noorwegen. Haar belangrijkste overwinning dit jaar was ongetwijfeld de Nederlandse titel op de weg. Ze kreeg internationale bekendheid door haar vreselijke val in Qatar. Vanaf 1 januari koerst Anouska voor een nieuw team. Haar ultieme droom is meedoen tussen de wereldtop en schitteren op de Olympische Spelen. Bart Helmholt. De vierwielrenner uit Burgum heeft in 2016 uitstekende prestaties neergezet. Hij sprong een nieuw Nederlands en Fries record van maar liefst 21,64 meter. Daarmee verbeterde hij zijn vorige record van 21,55 meter, dat sinds 2014 niet werd verbeterd. De 34-jarige Helmholt werd Nederlands kampioen op de schans in Grijpskerk en ontjepte 5 maal een 21 meter sprong. Na dit seizoen beëindigde Helmholt zijn glansrijke carrière. In de toekomst hoopt dit icoon als trainer een bijdrage te kunnen leveren aan de vierwielrensport. En dan inderdaad, dan ben je wel aankwam tot ja, de sporter van het jaar. En dan staat naast me, en ik viel me super toch een beetje lieds, Kevin. Ja, ik ken er niks van, maar ik heb wel eens lezen dat het 9.000 calorieën per dag is. Is er dan überhaupt nog wat hier om te sporten? Ja, om de 2 uur eten. Hele hoop. Om de 12 uur niet, een hele hoop. Wat is dan zo? Waar moeten we dan aan denken? Rijst, kip, kwark, ja, dat soort dingen. Geen lekkere dingen. Dat ben geen lekkere ding dus. Dat zit het echt on, of net? Het is met tegenzin eten. Ja. Tegenzin eten en hard werken inderdaad. Ja, nou. Naast is dit Anouska. Anouska, hey, je hebt ambitie Tokio 2020. Geven we dat helden? Ja, dat is wel heel mooi wezen, hè? Dan geeft gewoon echt alles verlitten, alles verdwan? Ja, mijn grote doel is om het top te bereiken in het fietsen. En ja, ik kan al dit hier heel erg mooi hier hoor. En met deze zo'n titel en ja, en dat brengt me zo vol. Ik wil je heel graag in verder. Dan weet ik wel wat een regen hier op een gegeven moment natuurlijk. We werden al een katana vanzelf, dus hoe lastig wie dat? Ja, dat is natuurlijk, ja, dit is zelf verschrikkelijk. Maar ja, ik ga een heel goed team om me heen houden. En die heeft me er echt heel gauw bovenop geholpen. En ja, dat heeft me echt heel goed gedaan. Dus dat voel uiteindelijk, daarna heb ik net geen grote gevolgen van horen. Nou, dat is in ieder geval fijn om te jaren, Anouska. Ja, naast is dit dan Bart. Ik ren even voor die lons. Eigenlijk best wel nou een beetje de Nico Rosberg van het vierjappen, of net? Omdat ik ophouden ben mijn Nederlandse titel. Ja, dat best eigenlijk ophouden op een heel groot hechtepunt. Veel staat zo net. Nee. Mijn hoogtepunten zijn hier is seizoen alleen. Toen kon ik domineren in de sport. Dat ken ik nou net meer. Ik kon nog wel een keer weer rondkomen en een Nederlandse titel pakken, een Nederlandse record. Maar hoogtepunt weet net. Dat voelt net een hechtepunt. Nou, dat is het enige zit van verrast. Want ik vind het toch wel een hechtepunt. Ja, het is ook wel een hechtepunt. Alleen ik had het zijn ik wel op mijn hechtepunt stappen. Nou, dan ben ik zij te let stappen. Maar ja, ik wil graag nog een keer laten zien dat ik weer omkomen koer. Dat is lukt. Dus wat dat betreft wat tevreden. Nou, dat is inderdaad zeker lukt. Inderdaad. Ja, en dan is het nou tiert voor de uitdrukking. Ik wens je man je grote succes.
Ja, 3 genomineerden. Spanning. Anoushka die er al voor de 2e keer staat op het podium. Hoe spannend is dat? We konden net heel lang weer de titel van hem, want natuurlijk willen we op een gegeven moment de titel hebben. De uitreiker voor deze prijs is namens het bedrijf Bogronet Fred Winkel. Hallo. Meneer Winkel, goedenavond. We gaan eens een klein stukje naar voren, want het is toch een beetje televisie en mensen willen u toch zien. Welkom. Bogronet, ik zal u heel eerlijk bekennen, maar ik heb uw diensten ook niet nodig. Ik had er nog niet heel erg goed van gehoord. Is ook een jong bedrijf. Bestaat pas 3 jaar. Dus het zou kunnen dat u er nog niet veel van gehoord heeft. Wat doen jullie? Wij produceren materiaal voor de weg- en waterbouw. Dus wegenbouwbedrijven die mooie wegen willen aanleggen, kunnen bij ons hun producten kopen. En nog? Granulaat. Granulaat, leg eens uit. Menggranulaat, hè. Dus wij recyclen puin. Maken we daar funderingsmateriaal van. Dat noemen we menggranulaat. Gaat onder de wegen, daarover het asfalt. Dus, Ik hoor het woordje recycling, duurzaamheid. Is heel verschrikkelijk belangrijk bij heel veel ondernemingen hier in Noord-Friesland. Bewuste keuze? Bewuste keuze, ja, inderdaad. Ik zie ook op jullie site iets over basalt voor dijken. We hebben wat dijkbewaking gehad de afgelopen tijd. Dat is dan koren op de molen voor jullie. Ja, een stormpje meer of minder, dat komt bij ons niet heel slecht uit. Nee. Wat levert u dan? Wat is jullie aandeel in die dijken als we daar overheen lopen? Eigenlijk materiaal zoals waterbouwstenen, basaltstenen, die dijken verstevigen, zodat ze meer bestendig zijn tegen extreme weersomstandigheden. Helemaal goed. Nou, kennen we in ieder geval Bogronet een heel klein beetje beter. Ik denk dat we de spanning maar niet langer op moeten voeren. We gaan aan de slag. Maak de enveloppen over en hou ons niet langer in spanning. De winnaar van de RTV NOF Bogronet Sporter van het Jaarprijs 2016 is Anoushka Koster. Anoushka Koster! Veel meer prijzen. Ja, van harte gefeliciteerd. En laat deze prijs een mooi begin zijn voor nog veel meer prijzen binnen een al hele mooie carrière. Dank u wel. En de award natuurlijk nog. En er kreeg er van alles nog bij. De envelop kreeg er, de gouden envelop kreeg er een mooi plakje aan. Dit wist nog van vorig jaar natuurlijk. Er kreeg de blommen erbij. En het oorkonde, de prachtige oorkonde. Die kan naast de oren hingen. Ja, precies. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Het is echt heel bijzonder om genomineerd te worden. En ja, het is een sterke categorie. Als ik zie wat hun presteerden. Letterlijk. Ja, nou ja, inderdaad. Het is, toen ik het lees, dacht ik van ongelooflijk. Ja, maar het trekker en al. Ik dacht van, nou ja, dat is ik wel dat is iets heel oors. Dat gaan wij nog nooit dingen, denk ik. Nee, dat is net een vergelijking. Dus, maar dat is echt heel knap. Maar ik ben heel blij mee dat ik dit bij mijn huis nemen kan. Maar het is Friesland, is ik trots op die. Daarom hast u samen met de vakjury deze prijs won. Ongelooflijk gefeliciteerd ermee. Natuurlijk kreeg dit. Ik ben een mooi plakje bij die thuis. Maar alle partijen op die u steunen. €250 echt voor die een check om te besteden bij Level Sportswear. Dus doch er wat leuks mee. De oorkonde, West Sestamdel, of sorry, de award. Ja, die zit ik natuurlijk. Ja, ik had in een wenkamer staan. Maar ja, deze kinderen natuurlijk ook mooi op mijn kamer staan. Dus, We kennen het Marco Borsato effect op een gegeven moment. Hè? Dat is een schaal vol kreeg. Ja, precies. Maar ik vind het wel heel mooi. Dus, nou ja, en ik wil mijn heel, mijn familie en zij ik voor bedanken. En het team en zo natuurlijk. Want ja, dat is net alleen. Er is een heel team achter die. Dus daar ben ik heel blij mee. Ik als individuele sporter, als team aan de slag. Ja, zei dat. Een heel groot applaus, dames en heren, voor de sporter van het jaar 2016, Anoushka Koster. En inderdaad, Anoushka Koster, sporter van het jaar 2016. Ook de politiek draagt natuurlijk dit programma, dit initiatief een warm hart aan. Naast mij zit Jelle Boerma. De eerste vraag is dan toch van ja, hoe zit het eigenlijk met het ondernemersklimaat hier in uw regio? Ik denk dat we in Noord-Friesland een heel goed ondernemersklimaat hebben. Als je kijkt naar Noord-Friesland, het ligt eigenlijk heel centraal gelegen. Het ligt tussen Leeuwarden, Groningen en Drachten. Hele mooie regio. We hebben fantastische bedrijventerreinen. We hebben een heel goed bedrijvenpark. We hebben heel veel goede ondernemers, goede mensen die heel veel werk willen doen in de regio. Dus ik denk ja, een fantastische regio. Nou, dan jij toch vaak dat proto-ondernemers ik weesken wat voor weesken had die ondernemers onder oren? Nou, de ondernemers zijn mensen, maar ze vinden het heel belangrijk. Ze zeggen eigenlijk van, overheid, gemeente, bemoei je niet te veel met ons. Maak ondernemen mogelijk. En natuurlijk hebben ze ook wensen. Als je bijvoorbeeld kijkt naar glasvezel, dat is ontzettend belangrijk hè, om een glasvezel aan te leggen in Noord-Oost-Friesland.
Nou, we hebben een goede partner in Kabel Noord. En we zien ook dat er goede initiatieven zijn. En we hopen dat over een aantal jaren ook dat glasvezel uitgerold wordt. Nou, dat jij toch echt wel van hoe die ondernemers jouw naam het krijgt zelf leven. Het is toch nog wel vaak moeilijk niet door de regels. Beaam je dat? Ben daar nog verbeterpunten? Ja, ik noem inderdaad net heel veel positieve dingen over de regio. Maar als je het inderdaad hebt over regels en vergunningen. Ja, ik vind dat we nog steeds veel te veel regels en vergunningen hebben. We hebben heel veel regels. En we proberen als overheid wel regels af te schaffen en te verminderen. Maar eerlijk is eerlijk, dat lukt ons niet echt. Want het lijkt er wel op. We schaffen 1 regel af, maar er komen er 2 voor terug. Dan toch de ambitie van de gemeente om daar nog verbetering in te maken? Ja, dat is zeker onze ambitie om de regeldruk te verminderen. Dus inderdaad het ondernemen makkelijk maken. Nou, Vlinderum is weer het eerste stukje centrale as wie kleer. Nou, de hele as kleer. Probleem misschien toch oplost? Nou, voor dit gedeelte van Noord-Friesland is zeker opgelost. Die centrale as is natuurlijk fantastisch. De ontsluiten, een goede bereikbaarheid is voor ondernemers heel belangrijk. Maar als je kijkt naar de andere kant van Noord-Friesland, en dan bedoel ik eigenlijk de ontsluiting Kolm, buiten Post, Ruisterveen, en ook de Skieding, de N358, ja, daar moet nog veel aan gebeuren. En we hopen ook dat de komende jaren ook die N358 een betere verbinding wordt. Dat we zo snel mogelijk van Kolm, buiten Post, Ruisterveen op de A7, op de snelweg zijn. Dus daar is nog wel werk te verrichten. Dus een goede digitale ontsluiting en ook een autowegontsluiting, zeg maar. Ja, dat is heel erg belangrijk. Een digitale ontsluiting, maar ook die infrastructuur die moet op orde. Centrale as, hele belangrijke stap gemaakt, maar nu de Skieding. Mooie ambities voor de komende jaren, boeren, maar dank je wel. Dat is dit onore kon meer wil van de Berggemeente verwerven dat deel. Wel even naar je natuurlijk. Je bent vooral bij de sport heel actief. Kan je ook onjan op wat voor manier de verschillen in het sportbeleid tussen de gemeentes? Nou, ik ben niet zo erg actief in de sport. Ik wandel een hoop. Maar dat is het dan ook zo'n beetje. Maar sport vinden wij wel belangrijk in de gemeente Verwerderdiel. In het hele gebied overigens van Semano. Ben er ook overeenkomsten met de andere gemeentes? Ik bedoel, je werkt toch ondertussen al enigszins nauw samen. Dus zie je echt overeenkomsten daarin? Er zijn overeenkomsten en er zijn verschillen. Overeenkomst is dat de inzet van de gemeentebestuur allemaal is om sport op een goede plaats neer te zetten. Sport is natuurlijk belangrijk. Sportieve mensen die zorgen er natuurlijk ook voor dat ze gezond zijn. Dus met andere woorden, sport en gezondheid, dat zijn belangrijke aspecten. Maar er zijn natuurlijk ook wel verschillen tussen de verschillende gemeenten. Nou, ondertussen, jij bent toch echt van, ja, wat ben dan, mag ik het alleen goed zeggen. Ja, er kwam onlangs een onderzoek van de Leeuwarden Krant. Er kwam mij naar voren dat we toch in deze regio weer heel veel last hebben van de krimp. Veel gehoord, kreet. Kan je beamen dat de sport er last van had? Natuurlijk heeft de sport daar last van. Je ziet het dus al bijvoorbeeld bij jeugdelftellen. Omdat er dus minder kinderen zijn. Er zijn er ook bij wijze van spreken minder op school. Maar daarnaast is het ook zo dat bijvoorbeeld sportverenigingen bijvoorbeeld moeite hebben om bepaalde teams te formeren. En dat is eigenlijk jammer. Maar toch zeggen wij, het is belangrijk dat je sportvoorzieningen hebt. Want sportvoorzieningen maken deel uit van de leefbaarheid van het gebied. Dus met andere woorden, willen we toch aantrekkelijk blijven voor de mensen om hier te wonen en hier te komen en hier te werken. Dan zullen we toch moeten zorgen dat er een goed aanbod is op het gebied van sportvoorzieningen. Dus ook op die manier een goede ontsluiting? Een goede ontsluiting is heel wezenlijk. Nou, tot slot, het is uw eerste keer dat u hier bent. Hoe ervaart u de avond tot nu toe? Het is druk en warm en luidruchtig, maar voor de rest is het wel gezellig, moet ik zeggen. Nou, dat zijn inderdaad mooie woorden. Warm, druk en gezellig, meneer Van den Berg, dankjewel. En dan zijn wij ondertussen onkaam de volgende categorie. De laatste categorie, dat is net het geval natuurlijk. Dus de volgende categorie. En dat is dan de ondernemer van het IR. Feiko Westra begon 20 jaar geleden met houtbewerken bij Pilat & Pilat in Twijzel. Janneke Rauwerda de Pol. Met haar passie voor mensen heeft deze onderneemster in 2012 ProWork opgericht. Het bedrijf matcht, monitort en traint personeel met als doel om prestaties te verbeteren. Momenteel zendt ProWork zo'n 45 tot 65 uitzendkrachten uit. Het werk houdt niet op wanneer een uitzendkracht is geplaatst, dan begint het pas. Uniek is de inzet van het mystery shoppen.
Van een zolderkamertje in Veenklooster is ProWork doorgegroeid naar een stabiele onderneming gevestigd in Dokkum. Martin Sinia begon in 2006 in een loodsinternaat met 1 timmerman. In 2013 besloot hij om het vervallen pand van de failliete spuitbusfabrikant NA Aerosols in Dokkum te kopen. Het bedrijf BKS Elementen houdt zich bezig met de toelevering van houten prefab elementen voor de woning- en utiliteitsbouw door geheel Nederland. Qua innovatie loopt het bedrijf voorop in de regio en beschikt het over zeer moderne software en vakbekwaam personeel. Ondanks de hevige concurrentie in de bouw is BKS Elementen uitgegroeid tot een bloeiend bedrijf met 25 werknemers. 3 fantastische bedrijven waar de jury heen en west hadden zien en waar mensen thuis op stemmen koen voor de categorie de Rabobank ondernemer van het jaar. Ze staan hier bij me, bijna al jaar. Kom ik zo meteen even weer op waarom. Feiko, hier uit Burgen, wij een meubelmakerij. Nou, we hadden wat stevige man. Sjoen, daar heeft ik aardig gespierde ledemaat, laten we het maar op horen. De kunst van het meubelmeisje is net alledaags, lijkt het mij. Nee, absoluut niet. Hoe hast je dat eigen maken? Een pruttersje, prutte dwam met de eigen en de hand en ja, tros verder. Zagen erin. Zagen erin? Ja, wist. Hoe kreeg je het voor elkaar om met 1 timmerman te beginnen en uit te groeien, dat was dan nodig? Ja, tros zetten, goede marketing en loyale mensen in het dienst. Ja, wat mag er verder zeggen? Tros zetten gewoon. En als je dienproducten fine worst, dan jer ik dat we die onder oren fine kinderen op een heel bijzonder plak in Nederland. Ja, welke plak en net? Ja, dat is heel goed zijn. De Tweede Kamer? Ja. Wat hast jij daar zet? Poeh, voor de Tweede Kamer vastzitter hebben we meubels maken. Jacques Monas, Mona Keizer, nou ja, al dat soort mensen. Dus dan zitten ze echt op dienstspul daar. Dat mag toch fantastisch werden om als Safir die grenzen te verliezen als ondernemer. Ja, maar ik meid ze lekker leven een bijzettaal van een gewone man. Helemaal goed, dan maken we binnenkort in praten, denk ik. Dan komt dat helemaal goed. Hey, succes. Ja, dat mij, hè. Jou even een applaus, alsjeblieft. Ja, een heel applaus doen we net, alleen nog volledig applausen. Feiko. Nee, sorry, heb ik in trommel beginnen? Feiko, ik zit helemaal trommel beginnen. Martin, ja, kaartjes. Ja. Martin! Huh? Het Martin, dan mag ik die aanhang een beetje meenemen, of net? Dat hebben ze best wel verdiend. Ja, nou dat is de Sjen. Helemaal goed. Hey, kist u nog bedenken hoe Sto ooit begonnen bist? Ja, dat broeit. Dat broeit in de hol. Op een gegeven moment dan mag ze stappen naar ondernemerschap. Ja, en dat gaat in orde met thuisfront. En die zijn van jongen, je ervoor. En ik ben er vaak in en ik ben met 1 man begonnen. En ze ben er terug naar de gloed die staat in de zaal. Juist, er zit nog een 24 man van het bedrijf. Nou, die had ik alle 24 gekregen. Net jij tegelijk. Dat kan nooit. Ja. Van achter de bar wij. Dat is dan een plekje voor de volk wat er. Buurtwal, ja. Helemaal goed. Hey, hout skeletbouw. Ja. Waarom? Ja, het is een geweldig duurzaam product. Met had de toekomst. Dus is het geweldig met een bouwbesluit met hege SC-waardes dat we dat heel goed waan kunnen houden. SC-waardes? Ja, dat ben de warmteweerstand van wand. Er komt in wezen gewoon hege isolatiewaardes in de wand en in daken. En dat kan in houtsklep ook perfect. We kennen de isolatie in kwijt. We kennen de wand steeds dikker een meidje. Dan krijg je op een gegeven moment een perfect product. Was het gewoon snel opzetten kist. En een snelle bouwtijd en droeg. En is dat dan, als we die diepleggers dan voorbij rijden, maar die grote elementen, de heel in elkaar zetten daken, dat kan dus bij wij komen? Dat kan bij ons wij komen. Als je een hele mooie gele folie zet en er zitten BKS-elementen op, dan weet je nou wat wij komen, dan komt die dag om bij. Helemaal goed. Nou, punt maken. Helemaal goed. Succes, Doek. Ja, en ik zei, ik kreeg al Janneke, die is echt genomineerd, maar Doek is net Janneke. Nee, ik ben Peter Ouwera, de man, de partner. Waar is Janneke? Die, ik hoop dat ze voor televisie zit, maar of ze leidt op bed. Waarom? Zij is waanzinnig bevallen van een mooie zoon. Dus eigenlijk had ik de prijs al won van een weekend, maar ja. Oh, die krassen we dus, toch? Nee, maar is alles helemaal goed gegaan? Ja, alles helemaal goed gegaan. Familie bij thuis kwam, dus... Sjoch even, want we hadden een foto gekregen, dames en heren. Hier is er. Stel u eens even voor. Dit is Djurre Rauwera. Ja.
Nou, als juist gefeliciteerd ik namens u hier en namens de hele zaal hier in de Westereen. En zet hem op en ik hier wij alvast een hele prudde succes. Ja, dan was het dus namens Janneke dwan. Wat ik me afvraag toen ik het bedrijf een beetje even wat onttroljacht zien wie. Hoe houden Jim, ik zit er maar Jim, want het is vaak een teamprestatie natuurlijk. Hoe houden Jim in stand tussen al die grote uitzendorganisaties? Detachering, hoe doe je hem dat? Nou, dat werd ik al zijn. Kijk, dat is het houdt net op als we in een plaats hebben, we detacheerd hebben. Wij gingen gewoon eigenlijk maar trainen van het personeel. Dus, en observeren, de mystery shopper. Doen we dan bij de meesten en dan gaan we daar verder op in de trainingen. En mystery shopper is het? We beginnen bij bedrijf en Del, de sturen we meesten op paard. En die zie je al dingen nu dat de standaard ding van de klant behouden worden. En zo wordt het dan traind. En waarom ligt naar de eigenaar van de zaak. Stuk of 60, 70 meiwerkers als er nog her en der plaatst. Hij Jim plaatst, wat is Jim ambitie? Groeien. Dat is het grootste ambitie. Geen limiet? Nee. Maar toch deze formule behouden ze? Ja, dat wel. Okay. Janneke, succes dus. En doe ik succes hier. Dank u wel. En dan is er nou inderdaad tijd voor de uitreiking van deze award. En ik wil graag naar voren naar de heer Dirk Maus, directievoorzitter van de Rabobank Noord-Friesland. En meneer Maai, een applaus, hè? Dat hindert niks. Meneer Maus, ja, ook Rabobank die toch nog wel eens een beetje het verwijt uit de Lietse dwarm voor te gaan. Op wat voor manier kan je dan toch nog wat betekenis wijzen voor deze lokale ondernemers? Ja, je moet gewoon sterk wezen in de regio. Je moet onspreekbaar wezen. Dus adviseurs, die zitten natuurlijk... kom ik uit deze regio. Dus die weet ik wel wat er heel erg leeft bij de mensen. En we zijn gewoon bereikbaar. Dat is de kracht van de Rabobank. Zo is het. Kan je dat beamen, jongens? Ja, absoluut. Nou, wel let ze net langer in spanning. Want je kent onder de kapjes van Jen. Ze zit er helemaal doorheen waar de winnaar is. Het is vooral de fans die hier al in de zaal zitten van deze mensen. Die willen natuurlijk graag weten wie het wordt. Nou, ik zal de envelop hier lopen. Misschien eerst even een applausje voor deze trein, want ze staan al in spanning, hè? De winnaar van de RTV NOF Rabobank ondernemer van het jaar 2016 is Martin Sinia. Martin, kerst is er nog bij? Ha, lukt dat nog? Of, ja, gewoon ondereren. Ik had er wat moeite mee, dat jou ook eerlijk taal. Is dit verwacht, Martin? Het is geweldig. Ik ben onder indruk. Volgens mij het personeel krijgt ik even, of niet? Ja, ze hebben goed steund. Ah, maar we doen met Sjaal, hè? Je zit ondernemer op papier. Maar het is in wezen een onderneming, hè? We doen met Sjaal. En personeel is ook allemaal belangrijk voor mij. We staan op hetzelfde niveau. Nou, dat is inderdaad mooi om te hebben van een echte baas. Ik denk, man, je nodig later, ken dat? Nou, vooruit voor deze keer. Nou jongens, je had jet. Winnaar van de ondernemer van het hier, Martin Cinema met BKS Elementen. Nou, dan is het ondertussen, zo'n uitsturing dat wij hier staan is natuurlijk om net samen tot stand. Hè. Dat doen wij ondertussen niks samen met RTV kanaal 30. En dan komt ik heel wat bij Sjen. En om je een liets blikje achter de schermen Sjen te letten. Hij is Bouke, als het goed is. Ik weet net waar Bouke is, Bouke ook net. Maar ja. Goed is dit Bouke voor u achter in de regiewijn. Ja, ik zit hier een blikje achter de schermen aan Bouke. Nou, dat gaan we zeker doen, inderdaad. Ik sta hier inderdaad boeten. Het is hier ijzig koud, maar net minder gezellig. Dus we verdorgen hier inderdaad wordt. Komt helemaal goed. Ja, Herman Douwers, zoals u zei, het is net samen een productie die tot stand komt. Dit is een heuse regiewijn die we hier achter sjoggen. En dat is correct, ja, als in het echt zit ik dan altijd maar even. Dus we nemen even een stapje naar binnen. En het is hier een beetje krapjes, dus ik probeer net heel bot in het beeld te gaan. Ik heb hier in ieder geval een blik zien hoe dat bij zo'n regie rondtaak wordt.
En als vrijwilligers ben we geweest mij dat we dit soort technieken tot onze beschikking hebben. En als omroep, wat we dit echt al je vrijwillig doen, vinden we het gewoon prachtig dat we met dit soort spullen werkje kennen. Het is ook belangrijk dat we als lokale omroep, Noord-Friesland en in ieder geval als lokale omroep steunst, was het op dat moment in welk werkgebied is dat actief bent. Ik ga daar even een paar vragen over met twee mensen die het eigenlijk leiding jouwen, dijstige leiding jouwen aan de lokale omroepen. Die zitten hier bij mij. Lutske van der Wal van Kanaal 30, goeie joen. Ja, goeie joen. En Herman de Hoop, de voorzitter van RTV NOF. Goeie joen. Lutske, ik begin even met jou. Hoe vind je het tot nota? Nou, ik moet zeggen, ik vind het geweldig en bjusterbaarlijk om maar even in Gay Fries te zeggen. Maar hier gebeurt echt wat, het is spannend en nou, de voorbereidingen die gaan goed best. Dat is wat te zien aan het verloop van de jaren. Geweldig. Is dit weer een lokale omroep sterk in Wezenmart? Ja, zeker. Je moet je altijd naar streven. Een lokale omroep moet sowieso altijd proberen het onderste kant te halen. En nou ja, dit soort Jan, dat draagt er alleen nog maar bij. Kanaal 30, daar ben we op dit moment ook op te zien. Dat is net samen, want we zijn al een prut aan het samenwerken samen met RTV NOF. Hoe zie je die samenwerking in de toekomst? Nou, we hadden dus vanuit Den Haag is het veranderd traject in. Dat ze van 275 lokale omroepen, 62 streekomroepen meidje willen. Nou, we hadden natuurlijk wel het in het oren oor zijn en ik al praat. We hebben 9 weken een gesprek met RTV NOF daarover. En we willen zien wat onze kansen lezen. En we werken natuurlijk al met RTV NOF samen in Roenwij Sport. Elke zaterdag en snedemiddag op de radio al te beluisteren. Vandaar dat we natuurlijk heel graag dit evenement uitzenden willen op uw televisiekanaal. En nou, zo zie je maar dat dit nou echt heel goed is voor de regio. Het NIJs, het sportNIJs, dat is een belangrijk onderdeel van het NIJs wat we graag brengen willen. Dat is onze missie om NIJs te brengen. Sport is er een belangrijk onderdeel van. Ondernemen natuurlijk precies hetzelfde. Dus dat betekent echt een heuse uitbreiding, Herman de Hoop van RTV NOF. Nou, ik denk dat dat echt wel nodig is als je zorgt van wat ontwikkelingen in de media binnen, social media enzovoort. En dus je zorgt dat er steeds meer vregen wordt van een lokale omroep. En dat betekent dat je de basis goed dal zetten, maar om in de toekomst ja, toch een goed product dal te zetten in de regio. Dit is nou de tweede keer dat we de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing doen, terwijl Sto ook bij de omroep al best. Geniet is van Sanjonne? Ja, ik vind het sowieso altijd al heel mooi om dit al in mij te maken. Ik zie wat er achter de schermen al gebeurt. En je weet dat dat net even op een Jantiet even deelzet wordt. En dat er een hele lange tijd van voorbereiding nodig is om dat al je vonken te krijgen. En als je dan zorgt dat het dan echt wel lukt, nou ja, dat jou dan een heel erg goed gevoel. Helemaal goed. Toekomstplan wat Jim betreft, wat hij betreft, wat RTV NOF betreft? Ja, nou, we zorgen dus inderdaad naar samenwerking op allerlei gebieden. Waardoor we dus sterker in de regio wijzen kennen. En wellicht meer van dit soort producties deel zetten kennen. Wat we toch denken dat toch wel een invulling is voor deze regio. Helemaal goed. Ik wens je beiden dan een hele volle plezier. Je hebt hier een mooi plakje. Je zit in ieder geval eerste rang. Dus nou, je van nu nog wel een, denk ik, hè? Ja, prachtig. Zeker. Helemaal goed. Nou, dan ga je dus even een kijkje in hoe het in de Saragie bij de rond gaat. Ja, zie maar eens even al die schermen, die zie dan juist. Ik zie mezelf even om, dus heel apart dan. Al die camera's. Kreeg van Harm de regie hier. Dan mag ik echt ophouden met praten, nog 20 seconden. Dus ja, ik weet net hoe lang zit ik het dan nog volhouden. Nee, op een gegeven moment mag ik weten dat het gebeurd is. Vanuit de regie dus een blik hoe we dat als vrijwilligers mij elkaar voor elkaar krijgen. En wat is het fantastisch mooi werk samen om dat met iedereen te doen. Wij gaan naar muziek. Wij gaan naar een speciaal optreden. En we zijn het aan het begin al dat wij tieren wies binnen dat zij hier hoe het is. Muziek op het podium. En als je dan muziek gaan willen, dan moet je echt daarin de verzwaring dat je Noord-Friesland zien letten. En Noord-Friesland had zo verschrikkelijk volle talent. Zij die mij on The Voice of Holland. En als ik weer ronddenk aan haar auditienummer, dan kreeg ik nog steeds piekenvel. This is what it feels like. Ze hellen uit. 3 stoelen van die jury die omdraaien. Een 4e stoel die helemaal op puur rekken terug een coach. En zij is hier van u om een plaat, een nummer te zongen van haar nieuwe EP die ze onlangs uitgebracht had. Die EP heet Toon en ik wil graag een heel groot applaus, want ze zongt van die EP het nummer Start to Fall. Hier is Gary Tantuma.
got that flowing mind, and you catch me every time when I start to fall, when I start to fall, when I start to fall. When I start to fall, when I start to fall, when I start to fall. Let's seek to find a cure. I can't stand it anymore. No, I won't waste your love, won't fill your time with lies. We can beat it if we try. You got sparkling soul, so bright it blinds your soul. You got that flowing light, and you catch me every time when I start to fall. When I start to fall, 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 when I start to You got sparkling soul, so bright it blinds your soul. You got that flowing light, and you catch me every time. Every time. You got that flowing light, and you catch me every time. When I start to fall, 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 when I start to fall. Dankjewel. Gerry Dantema, mijn start to fall van haar eigen EP. Gerry, nog net voor het rennen wordt hij heel snel heen wat vrij. Ik snap wel dat ik graag weer in de zaal zit. We zijn natuurlijk hartstikke benieuwd wat je nou komt. Hey Gerry, nou de voice weer toch wel een beetje stil om die. Hoe kon dat nou? Ja, ik ga op zich wel eigen optredens doen, maar inderdaad, eigen nummers zie ik nou net. Het is toch een beetje een zoektocht van wat het was het leuk vies, welke meestal bij die passen om iets mee te maken. Dus nou, dat ga ik nou doen. Kast even wat hier dus. Hast tijdens het produceren van die EP, hast ik nog bijvoorbeeld contact met die coach? Van toen, uit de voice, dat weer dan Marco Borsato? Ja, net echt met mijn coach, maar wel met Ton Dijkman. Die had mijn nummers ook indrumd, steeds maar. En dat is dan drummer weer, onder andere van Marco. Dus op die manier wel weer. Die manier indirect. Nou, in ieder geval wel een mooie tweet door toen nu stuurde dat er heel trots weer op die nieuwe album tot het uitbracht. Absoluut. Hey, tot slot, wij zullen die aan in de tak op Gerry? Overal hoop ik. Nou, ja, nee, ik doe heel veel verschillende dingen en daar blok ik mooi met trokken in. Nou, hartstikke mooi. Bedankt voor dit optreden. Kom staan meteen op het einde nemen. We hebben om eerst even lekker zitten. Gerry Dantema, dan meesken. Komt er nog volle meer voor u. Is helemaal goed. Het is vertierd voor de volgende categorie. En ik wil je graag in de zaal even je aandacht vreten. Als wij even wat stiller wijzen kunnen in de zaal. Dus het verzoek aan alle aanwezigen. We zijn bezig met nomineren te eren, sporters te eren, ondernemers te eren. Dus lid we daar de aandacht even, jongen-Jan. En dat we mij zien allen de verzwaring dat die meesten de eer krijgen die het hun taak komen. En daarmee gaan we naar de volgende aanmoedigingsprijs. En een waarvan dat ik voor het begin van de jongen al zei dat ik dat een van de mooiste categorieën vind. Dat is namelijk de allejaarde aanmoedigingsprijs voor de G-sport. Vorig jaar weet ik nog wel dat we daar een prachtige uitreiking voor hadden. Dat uit Dokkum bij de ploeg van Troggen mij de grote eer. Dodado wie dat, zij won de bokaal. En dit jaar hebben we weer een nieuwe winnaar. Sjog het als een aanmoedigingsprijs. En die van 2016 die is stakend aan korfbalvereniging de Flamingo's.
Brigitte Vries. Ik kom van Boekenpost, ga ik altijd werken. En ik ben vanaf mijn hoogste post hier moet korfbal in bedaard als jeugdvoerder. En mijn liederszandje ben ik begonnen met jeugd begeleiden en wat wedstrijdjes spuitje en zo. Nou ja, dat is in de ring van de jaren altijd zo gedaan. En op een gegeven moment hier de 22 die en toen ik zoiets van nou ga ik nu nog voor even. Ja, en toen kwam Gerrit Lokema en die hield geen korfbal op, die op die Boekenpost en die zag nog wat begeleiding en nou ja. Hij ziet heel krap. Hij zei, we hier een toernooi in Grains, de Special Olympics wie dat. Hij zei, ik ga gewoon te min. Dus ik is net een mij. Nou, en ik heb mij best en die verkocht. Heel dankbaar. Ja, we gaan heel soort willen. Ik jullie komen willen. En als we dan showen hoe die spelers in het veld kennen en ze zijn blind. En ze maken zoiets, dus ik blind, hè. En op trainen dan doen we wel eens wat oefeningetjes. En dan zie je eerst in de wedstrijd dat ze dat oppakt gaan. Nou, dat is natuurlijk echt geweldig. Maar ook hoe ze met elkaar omgaan. Want het niveauverschil is groot. Tussen die spelers en. Maar ze doen wel al je mij. En dat accepteren ze echt van elkaar. En als die een bal versnikt, nou ja, dat is nog samen. Die krijgt even uit de bal. En nou, dat vinden we gewoon zo mooi. En we trainen 1 keer in de week, op zaterdag en morgen. En we gaan een werkgroep, ja, we gaan een stuk of 10 mensen die erin zitten. En we proberen ze vol mogelijk om de beurt met 2 trainers te trainen. Dat we net elke zaterdag maar naar dit hebben. Dus we zullen best nog wel een PMB gaan rollen die ze nou dan helpen kunnen mij trainen. En dat doen we echt met alle korfbaldeskundigen geweest. Maar ook met mensen binnen die feeling gaan met deze groep. En een beetje bal ervoor. En per toerbeurt, die zit in een competitie met de 3 noordelijke provincies. En er zit dus ook een Assenby en Grains en Friesland, een ploegje komt erbij. En we spelen die omstebeurt in een van die plakken. We zitten wel in 2 pools, omdat het niveauverschil echt groot is. Dus wij spelen in de B-pool. En de A-pool, dat is gewoon een trapje heger. En de bindteams die zijn aardig prestatiegericht. Maar de meeste teams die staan er echt van, we willen een leuk balje. Wij zoeken wel wat meer stippen gaan willen vanuit de gemeente. We gaan wel eens even brieven schrijven, dat is de gemeente Achtkarspelen. En dan krijgen we dan van inventief wel eens een antwoord op. Maar het levert, wij krijgen geen steun van hen. Maar we moeten mij een griezelig onderbouwd oerzicht komen. Ja, en die krijgen dan gewoon steun voor een simpel toernooi of zoiets. Maar dat zit er vanuit Achtkarspelen net in. En wij weten van de rayonvergaderingen, van orenverenigingen, dat orengemeenten daar vaak wel wat royaler in zijn. Dus ja, dat zou nog wel eens een puntje wezen wat een beetje beter kon. Nou, als we alle keer een beetje dwang kon, zat ons geen korfballen zien ook wat door. Dan gaan we een heel stuk verder. Maar ze accepteren gewoon van elkaar als er dingen fout gaan. En ze bemoedigen elkaar weer. En ze proberen met je ander gewoon wat leuks van te maken. En dat mis ik wel eens in de reguliere sportwedstrijden. Ja, dit is fantastisch van de KVL Flamengo. Kom jongens, draai en famkes, draai deze kant even uit. En je krijgt een geweldig applaus. Een prachtig mooi vaantje hier. Of ja, wat is het? Sjaaltje. Sjaaltje is natuurlijk. Applaudisseer even, het is toch fantastisch, of net? Mike, dat je toch wat vrede. Wat vies nou zo mooi een korfbal? Hartstikke mooi, maar iedere in de maand gaan we wedstrijden. Ik ben er soms net, maar ze maken me boos. Onmoedig om te korfballen. Vies dat wel eens moeilijk om er dan heen te gaan? Ja, soms wel. Maar als het dan best, dan is het toch fantastisch mooi dat iedereen om die heen steert. Dan maakt ze me echt onmoedig om te doen. En ik ben op veld en ik heb een peek gescoord. Nou, maar eens even Sher Peek gescoord. Dat is zeker een applaus waard. Dan wil ik daar nog wat vragen. Wat vies toch zo mooi een korfbal? Gewoon. Gewoon? Omdat je hem dan als je nog mooi een bal in bent? Ja. En is dat ook moeilijk, zo'n bal in zo'n korf gooien? Nee.
Nee, ik dacht dat het altijd juist heel moeilijk was. Ik bedoel, daar had heel iets God werd het iemand, maar dat valt wel wat uit dus. Ja, makkelijk. Makkelijk, nou, maar wie zijn dat is echt topsportmentaliteit. Bouke, als het goed is... Ja, dat is goed. Ik zou zeggen, daar staat het prachtig mooi award. Ik vind het een fantastisch apparaat. Je wordt, ik vlocht gewoon, ik stel hem met de recht time, ik gewoon even vlocht, ik let hem al vers in. Ja, fantastisch jongens. Korfbalvereniging de Flamingo's, mij een G-sportteam en wat een Willem. Nou, we had correct zien kind. Het filmpje, er zit zoveel in, zorg het nog eens weer om op uw YouTube kanaal, dat wordt fantastisch. We willen de award natuurlijk officieel uitreiken. Je correct als dat gewoon bij de orencategorie in gebeurt. Waarom doen we dat net van? En daarvoor wil ik graag een heel groot applaus voor de uitreiker van deze categorie. De directeur van Talent Oost-Friesland, Auke Jelle Kingma. Ja, Auke Jelle, dus die hebben we weg. Krijg de zorg hier. Klopt. Ik zeg, we staan aan de zijkant alleen te wachten en te zien naar het filmpje. Dit is genieten, toch? Dit is alle geweldig prachtig. Het is zo mooi dat mensen bij een beheining niet in Friesland wijnen. En bij Talent hebben we er 2600 in heel Friesland. En dat zijn ook bij organisaties, alle je cliënten die daar leven. Maar dat ze de kans krijgen om te sporten en te bewegen. Nou, soms moet ze onmoediger worden. Dat gaat goed jet. Maar dat gebeurt ook met zo'n jongen. Hè? Prachtig is het. Geweldig. Waar halen ze nou het meeste voldwanning uit in hun werk? Nou, wat denkst dit? Dit, hè? Dit soort jong, dus nodig je me takken meer maar weer uit. En dan zit het de onmoedige? En dan ben ik er weer bij. En weer mijn check. En misschien ook wel wat extra's. Maar dit binnen de mooiste jong die het is. En de echte voldoening, die gaat natuurlijk om... Ja, cliënten die ik dus joch, hoe die het mij toch in de samenleving. Want daar gaat het om. Wij leveren je zorg, dat doen we goed, dat doen we zo goed mogelijk. Maar daaromheen hebben we een hele groep mensen nodig. Vrijwilligers, sportverenigingen, orenverenigingen. Die het cliënten, de mensen met een beperking, meedwaan litten in de gemeenschap. Daar gaat het om. Dus hoe belangrijk is het dan dat een vereniging als de Flamingo's een G-sportteam had? Ja, superbelangrijk. Het is echt een mooi initiatief dat ze dat dienen hebben. En het gaat niet alleen nog om verenigingen met een G-sportteam. Het gaat eigenlijk ook om het vregen van mensen met een handicap. Van commerciële, misschien kennen sommigen ook wel in een gewoon team mee sporten. Ik denk dat we maar net de spanning langer opbouwen moeten. Auke Jelle, ik jou deed deze award aan Noer. Maar ze had beloofd het spannende muziekje. Want ik deze uitreiking doen we officieel. Nou, het weer al een beetje net meer een verrassing. Maar dat komt er, hè? De winnaar van de RTV NOF Alliade Talent aanmoedigingsprijs is voor de G-sport van het G-team van de KV Flamingo's. En ik zal de meest enthousiaste... Ik hoef daar net meer rond te moedigen, hè? Dit is een check, ja, maar ik ga nog iets extra's erbij. Ja. Ik heb een tos bijna. Ian zit hier. De oren die staan in de ruimte hierachter. Ik had een fjetje, mijn naam. En er zit een bidon in. En die tossen die wil ik je ook nog overhandigen. En er staat op, voel je goed. Nou, denk je dat om? Nou, die kunnen wij naar de sporthal. En mag ik namens de G-team jou hartelijk bedanken. Nou, en ik volg altijd alle wedstrijden van de eerste. Morgen net het eerder echt bij de wedstrijd. Ik ben erbij. En ik ga nog een wedstrijd. Olympia 2 is al erbij. Ja, ook die tos. Ja, ook die het belangrijkste. Dat is de check. En, ja, maar hast hulp nodig, hè? Heel team om die heen. Deel maar uit. En de awards. Nog een keer, een applaus. De aanmoedigingsprijs van de G-sport. Hij is voor het KV de Flamingo's. Zorg eens even, de bloemen komen erbij. Ik ga hier nog een oorkonde. Waar neemt de oorkonde mij naar hoesta? Neem maar, ja, die mag ik een mooi plakje hebben. En ik wil het echt nog compleet meidje, want er mag natuurlijk echt wat moois bij de clubstingen die voor sto hebben. Dat vind ik een mooi ding, helemaal goed. Dat staat echt op dat Jim de winnaar binnen mij een check van Level Sportswear, €250. Kim dan mooi naar je sportkledingkipje. Nou, doe best wel blij mij, denk ik, hè? Ja. Iedereen hartstikke bedankt voor alles. En ik wil de mensen die us uitkozen heel hartelijk bedanken. De Flamingo's! Prachtige mooie, deze aanmoedigingsprijs van de G-sport. Dat is echt fantastisch, de KV Flamingo's. Ja, zo moet dan nog één keer een groot applaus. Dit is een hard gewoon echt keihard verzinnen.
Wat we ondertussen ook natuurlijk zeggen steeds bij deze sport- en ondernemersverkiezingen, wie dat er natuurlijk prachtige mooie filmpjes maken wien. En dan ben je filmpjes best wel kwad, maar dan is het op papier eigenlijk best wel heel moeilijk. En in de praktijk nog volle moeilijker om zo'n filmpje tot stand te brengen. En dan gaat er helaas ik wel eens wat mist. Nou, daar hebben we een hele leuke compilatie van maken en die wil we hem absoluut net onthouden. Wij zijn de eerste timberindustrie in de houtskeletbouw. Wij hebben een FSC-certificaat. Wij door mij aan... Oké, ik ga uitbetekenen, was dat waar? Wij proberen je bedrijven te ontslagen in zijn algemeen. En Gangwoord, ja? Geen gangwoord. Ja, elektrische bakfiets. Ja, en ja, shit. Ja, steeds maar. Ja. Nee jongens, daar ben ik helemaal uit, man. Ik liet je Donald Trump door. Spouwisolatie, vlier, gevel of dakisolatie. Het won net, hè? Afgezien van de super kwaliteit haren en... goh, maar... Dit was even wennen, hè? Even nog een keer. Uit onze regio. Sorry. Moet even denken hoor. Doen we nog even een keer? Ja. En die we precies op maat maken, die we verliemen hier in een eigen werkplaats. En die vinden hun toepassing. Ik doe steeds een José van Heinsma kanaal. Ja. 34 PM kanaal. Ja, precies, ja. Mijn naam is Gijzer Moorman, ik ben mede-eigenaar van Isolatiehandel van den Berg. En wij gaan bouwmaterialen groothandel in isolatiemateriaal in de breedste zin van het woord. Ja. Zit ik die nog even een keer aan? Die lijst wel. Wat hebben we helemaal in het Fries, hè? Ja. We hadden een uniek concept. Ons kundig en... En daarvoor hebben wij Jim steun nodig, dus stem op ons, ga naar RTV. Dat is perfect. Ja, wat goed. We hebben 10, toch? Ja, ja. Dus ik heb gewoon... Ik ben op nee. De tweede vraag stel ik nog een keer. Goed. Ja. Goed gedaan. Je hebt nog een keer. Ja? Ja? Ja. Je mag op u stemmen omdat wij er in eigen werkplaats unieke producten maken. Ja, dat moest wel leuk. Ja. Ja. Ik weet net dat het in één keer lukt, ja? Nee, maar dat hoeft niet. Oké. Dat mij wel. En een stem op mij is ook een stem op mijn hele team. Zowel op sociaal gebied. Nee. Dit doen we door styling, maximale inzet van de social media. En ja, dan ben ik hem kwijt. Stem. Stem op u. Op u. Nou, dat weer dus. Dat weer. Die Aya Loyaal. Heel sterk met het bedrijf verbonden ben. En wat wil ik nog meer? Wat ben jij weer? Ja, weer goed, ja. Ja, uiteindelijk is er net een prijs van, jongen, maar er weer één van ons hier in de zaal, één van de genomineerden, die het wel compleet foutloos het filmpje. Dan wint ze eigenlijk in 4 minuten met de kleer. En dat mag toch echt wel mijn applaus beantwoorden worden. Dat wie Siebe de Jong van de Kalme Courier. En het lijkt het zo makkelijk, maar dat is het absoluut net. En ben we ondertussen onder de volgende categorie, de cultuurprijs. En naast mij zit Kees Dekker van de Open Strijd, het goed Kees. Ja, dat klopt. Open Strijd in Dokkum, het Centrum voor Muziek. Waar wij muzieklessen verzorgen voor de bewoners van Verwedradiel, Dongeradiel en Schiermonnikoog. Kees, vroeger wie de muziekscholen natuurlijk gemeen goed. De band je ging als band eigenlijk automatisch ik wil naar de muziekscholen. Dat wie Beus vroeger was, daar zit ik even heel eerlijk erbij. Wat merkt het nou bot dat protest was van de iPad-generatie? Zou ze dat maar mooi willen nemen? Nou, dus juist wel dat de band alles vinden kennen wat ze willen. Ze kennen al hun grote helden voortdurend besjen. En de verneemt dat alles wat ze daar sjoggen, dan denken ze dat ze dat voortdurend kennen. En zo werkt dat net. Dat soort hetzelfde wijze dat een hele grote voetbalwedstrijden sjost als dan goed voetbal je kerst. Zo werkt dat net. Dus als je een instrument goed beheersen wordt, als je goed muziek maakt wordt, mag dat gewoon oefenen. Dat mag een hele grote oefenen. En dat mag helemaal van die worden. En dat kost gewoon tijd. En daar zijn wij voor, om die daarin te begeleiden en dat tot een goed eind te brengen.
Je moet ook het iPad er wel bij stiekem? We hadden iPad er wel bij staan, want we kennen nou alle minuut voortgaan wat de grote helden ik doen. En ze lezen alles uit, ik doe die alles voor, maar er is nog wel een docent nodig die het paard mij die uitziet. Die bepaalt wat handig is op dit moment voor die om te doen. Nou, dan hebben we nou inderdaad een cultuurprijs. We hebben nou naar Tag in, Open Straai en de Waardzang. Waarom ben je hem kort nog sponsor van deze prijs? Nou, wat ik zei, dat internet, we zullen de grote helden wel, maar die staan natuurlijk een heel eind van u aan. En ik denk dat ik voorbeeld in hun eigen omgeving nodig ga. Meesten die ze kennen, meesten die ze oerdijs zien komen, maar die ik goed muziek mee kennen, zodat het een beetje dichterbij komt. En daarom vind ik dat we vooral de cultuurhelden uit de buurt, die moeten we eren en die moeten we snel leren. Nou, laten we diegene net langer in spanning, want die zit hier in de cel. Maar waar diegene zit, dat weten we net. Want het is eigenlijk een hele gemene categorie. Het publiek had namelijk stemmen mogen waar het volgens hun eerdwurm moest, omdat ze een bijdrage leverden onder cultuur in wat is Friesland. En diegene die doet het op een dusdanige manier dat hij daar echt voor in centjes zetten wurm had. Dus vandaar deze nieuwe categorie, de cultuurprijs. En waaroors, als je een Utrechter ziekje, kunnen we vregen dan deze man. De man die eigenlijk cultuur ademt. En daarom wil ik graag een heel groot applaus voor de burgemeester van Kollemeland CA, Ben Bilker. Ja, meneer Bilker, goeiejoen. Goeiejoen. Dat zit ik toch goed als cultuurhaber leerzang. Maar jou echt helemaal tot het dak te wijzen dat we zo'n categorie gaan. Nou, daar ben ik heel blij om, want ik weet, dat weten we al hier, dat in wat is Friesland staat gewoon helemaal synoniem is met kunst en cultuur. Er gebeurt hier een heel soort, en ik weet ook dat er in Dwarpen nog een griezelig soort plan smeed worden en van 2018, culturele haardstad. Friesland, culturele haardstad. Ja. In uw hele regio, wat is Friesland, gebeurt aan een heel soort. Nogal, maar in dat hier, top. Dus die prijs moet er komen. Punt uit. En dan gaan we in een verrassing hier. Hoe denk je dat die persoon reageren gaat? Want die weet het dus echt nog net. Ja, dat is moeilijk. Want als ik hier in de zaal zit en ze zongen mij samen uitroepen, nou, dan wie ik even helemaal droog. Ja, dat snap ik inderdaad. Laatste vraag. Hebben we genoeg cultuur hier al in wat is Friesland? Kunnen we er genoeg van genieten? Is het toegankelijk voor u? Ja, het is heel breed. Hè? Het is kunst, het is cultuur. Maar het mooiste is van cultuur in wat is Friesland, en dat meen ik oprecht, dat het vanuit de mensen zelf komt. Organisaties, maar vooral ook dorpsbelang, maar ook spontane ideeën. Wij doen in Oud-Waard aan de verhalentocht, halve februari. Iedereen is welkom. Bij deze? Maar dat geldt ook voor buren, met heel veel gebeurt. En het gebeurt overal. En in Dokkum, die admiraliteitsdagen, wat er letterlijk het woord amateurs, dus liefhebbers, gebeurt. Ik steer altijd versteld. Dus we kennen nog een heel soort haar en het komt goed. Helemaal goed. Nou, een bijzondere categorie dus. Ik zou zeggen, we beginnen met spannende muziekje. Meid je alsjeblieft bekend wat die prijs krijgt. De winnaar van de RTV NOF Open Strijden Waardzang Cultuurprijs van het jaar 2016 is Atsje Lettinga. Atsje Lettinga. En ze zit hier in de zaal, weten we. Of ze staat er eigenlijk achter. Val me daarachter. Oh, daar komt zo'n. Ik ben zo blij dat ik Atsje nou een weekend net zien heb. Want ik weet dat ik het geheim houden kent hier. Want deze wist ik dan stiekem wel. Atsje, kom erbij. Jump het podium op. Dames en heren, Atsje Lettinga. Zeggen wat ze doet. Atsje Lettinga. Wat fijn dat we elkaar hier treffen op het podium. Van deze geweldige prijs. Want ik wil toch even vertellen waarom. En je bent nou stil, maar dan ben je nog stiller. Grote rol op het cultureel markt van heel wat is Friesland. Ze komt uit Boedenpas, maar dat zei niks. Ze is overal actief. Ze had een enorme kwaliteit in haar werk. En ze neemt een heel soort initiatieven. En daar zie ik echt versteld van. En ik heel verschillend. Muziekplaats, haptotherapie. Workshops, feestjes, bennenfeestjes. Je knikken, dus het klopt al hier. Korenfestival in Burgum. Ja. Mooi. Ze bevestigt alles. Maar ze had ook een liedskreum. Burgum had meer. En om natuurlijk Burgum op elkaar te zetten. En dat is slagen, want het nummer was populair. Het was een succes en het kwam dit jaar, of lineer dus, op nummer 42 in de Frieske top 100 van Omroep Friesland. Ja. Mooi. Maar, Atsje keer meer. Atsje is regisseuse van Ieper Loftspul.
Dus net al jongen. Liek als het Iepenloftspul spetters. Ja. Nou, mooi. Als een Kenees zei dan jij het wil. Ja, Ja, prima. ik zal er stiekem iets tussen zetten wat net klopt. Oh, dit is een test. Die quiz komt aan, Belker, ja? Iepenloftspul van Brandgem. En dat is verneemd Iepenloftspul in Brandgem. En ze zijn nu al aan de gang met de tarierings van 2009. Klopt dat? Ja. Ik dacht eerst komt 18. Nee, mooi. En de beroemde musical Esther in Boetenpost. Ja. Goed. Oh. Dat weer Esther. En dan dat ze ook nog een bijdrage aan het wijd verneemde Nijers Revue van Kortstertilla. Ja, en ze wie koor- en orkestdirigenten bij het spektakelstuk De Dwerskop bij het Aquaduct bij Burgum, zelfs bij de Centrale As. En nog actief Foodwalk, Boetenpost en Column. Dat had ze haar research voor inzet. Nou, het is duidelijk. Hè? Zij kan net die cultuurprijs missen. Die moest ze haar. En hartstikke verdienen. Geweldig. Dames en heren, Artje Lettinga. Fantastisch. Lokwenske. Ik bewonder jou zeer. En zet vooral terug. Ik kom terug. En we gaan praten eens een keer. Jeetje, Artje Lettinga, we zien je de meester zelf natuurlijk eerst. En we zien het belangrijk. En dames en heren, maar een groot applaus voor deze heldin. Voor Cultuur Noord-Friesland. Een oorkonde kreeg erbij. Ja, daar staat het ook op. Blommen kreeg ik nog. Dit wordt even wat. Want we hadden de handen vol. We hadden ook nog een envelop. De envelop. Daar staat de officiële uitslag op. En Marlinde had nog wat voor die. De gost hebben we het eten. Dan kreeg hij een dinerbom te waarde van €100. Bij de piramide. Dus daar kist even lekker even smikkeling in. Nou ja, standaard vraag. Skroktest. Nou, ik neem mee van uw, maar dat even? Ja, ik ben regisseur, hè? Ja, ik wil... Ik kwam hier namelijk naar thuis samen met Sander. En Sander is mijn wederhelft, maar ook mijn medepartner in crime. En ik hier namelijk een zakelijke afspraak voor een project in West-Rijn voor 2018. En zo wie ik hier. Dus ik denk van, wat is die druk? Waarom hebben we dat nou hier uitzag? Dat is helemaal net handig. En, dus ik ging eigenlijk de smoor in, om het maar één plat te zeggen. Maar ja, toen begreep ik wel van, het is wel de bedoeling dat ik hier ben. Maar ik weet natuurlijk net bij voor. Dus ik ben wel heel verbaasd. Ik sta hier nou heel stoer. Maar maar dat mijn hart van binnen heel erg klopt. En ik ben echt super blij. Het is gewoon fantastisch. Dat het zo opmerken wordt dat ik dat al je doe. En dat er zo volle mensen zulke mooie woorden van mij hebben. Ik vind het echt heel bijzonder. Dus dankjewel. Dankjewel. En ik hoop nog heel lang zulke mooie dingen, maar heel volle mooie mensen te doen. Want ik doe het nooit alleen. En ik wil nou hier wel naar voren hellen. Maar ik doe het nooit alleen. Leo dat maar. Dus ik bedankt voor alle mensen die het altijd mij werken. En die mij daarin stiepje en alle energie mij daarin jouwen. Dus ik hoop nog heel lang ervan te genieten. Dankjewel. Artje Lettinga, dames en heren. Spring maar achterop bij mij. Achterop mijn fiets. En ik weet nog niet waar we toe gaan samen. Aan de kant. Heel de kant. Ja, nee, daar komt we weer. Hou ongelukken. Beetje aan de kant, ja. Ja, nee, we gaan op een fiets. We gaan op een mooie fiets, ja, aan de kant. Hey, maar ja, dit geeft me best aan. Ik heb wel wielrenner worden. Hey. Ja, maar ik kwam deze fiets in. Ik denk, ik neem mijn man naar voren, daar heb ik hem uitschillen. Een fiets in en die neemt er gewoon mee. Ja, hij staat net op slot, dus ik denk, ik hem uitschillen. Die is toch van Ian? Ja, die is inderdaad van Ian. Ian. Die is toch oud? Nee, maar jou hem toch aan voort dat we tot de prijs vragen. Oh. Ik denk, daarom neem ik mee. We zijn mee op het podium, zeg ik. Nou, even zien. Goed, Sa. Jongen. Is er geen plaatje? Ik vind het een mooie fiets, maar we geapplaudisseerd worden. Ik vind het een mooie fiets. Wat dat het goed is, en ik ga even net mijn kaartje in de boezem, maar daar hingen we inderdaad in het RTV North magazine kon ik mooi een prijsvraag en daarvoor een prachtige mooie fiets te winnen van Meindert fietsspecialist. En die geven we nou overhandiging aan de gelukkige winnaar. En daarvoor wil ik graag Johan Terpstra hier even af van Meindert fietsspecialist. Zal ik hem beter horen? Ik had een stonder, dat kist me wel. Ja, daar had hem aan gelijk in. Dat ik er zelf niet op kan ben natuurlijk. Ja. Nou, dat is net in het draaiboek in ieder geval. Het werd daar maar op houden. Hele toekomst. Dat is echt dom. Ben ik super van jou, Johan. Hey, bedankt.
heel graag in. Maar dit is een prachtige fiets. Hey, Johan, hou eens net langer in die spanning. Meestal Koen mooi doen onder de prijsvraag. SMS'en, nou, ik weet het nog maar net helemaal niet de holen meer. Meer dan zondag, 12 zondag. En dan maken ze kans op deze prachtige fiets. Wie had deze prachtige fiets gewonnen, Johan? Ik weet het net. Oh jee. Had dat net terug gekregen, Johan? Nou, dan pakken we toch even de kaartjes uit de boes, hoor. Ja. Ja, weet het ook. Hey, we doen de vraag nog een keer. Johan, zit u net langer in spanning. Waar is de winnaar van deze prachtig mooie fiets? Dat is Jelle Meinersma. Jelle Meinersma. Ja, ik geef jou applaus. Van harte gefeliciteerd. Je zit er. Ik hoop dat er naar het zin is. En volgens mij kan je ook daaraan wel een prachtig mooie fietsen. Helemaal tevreden. Nou, ik heb een idee, want we moeten nou echt vooral. Johan, hartstikke bedankt voor de uitrekking namens mijn fietsspecialist. Volle veilige kilometers zitten we dan. Nou mag ik wel waarom, dus nog wie me voorstel, als Jono fietsen gaan, dan ga ik achterop. Heb je dat een idee? Ja, doen we. Ja, nou dat doen we. Zijn dat dit goed, Jet? Ja, ik hoop dat dit goed wordt. Er staan er wel even in, Jet. Oh, waar ik nog een blomke? Kan je dat er nog bij horen? Ja, dat is voor de vrouw natuurlijk, hè? Ja, nee, dat mag wel. Dus kan je naar thuis komen. Nou, dan zit jou eerst. En dan ga ik achterop. En dan bij het horen en dan even aan, hè? Jou zijn we een applaus. Ja, dat gaat hartstikke goed. Van de fiets. Oh, maar ik ben een fietsje te zwier. Helemaal goed. En naar je fiets. Nou, hij is eruit. De fiets is eruit. Dames en heren, jongens en famkes hier in de zaal. Live nog steeds vanuit de Westereen, de Old Dutch. We hebben die vlagjes. Want we konden er even een soortje van meidje. Nou, het zou net nemen, maar we konden die quiz even doen. En het is het klassieke petje op, petje af. Alleen nog in dit geval is het vlagje op, vlagje neer. En daarom wil ik iedereen vragen, maar in ieder geval je voorhoorn, want die hebben namelijk de grootste kans, steen te gaan, want die ben automatisch namelijk een kandidaat voor de quiz. Dus iedereen die een stoel had, mij een vlagje, ga even staan, want we gaan de grote RTV NOF quiz doen. Ja. Het principe is eigenlijk heel erg simpel, dames en heren. Ik jou je mijn stelling. Daar bent telkens 2 antwoorden op mogelijk. En je maakt je een keuze. Iedereen die het fout had, die gaat zitten. En als je het goed had, dan blijf je gewoon staan. Dus laten we maar beginnen. Voor direct mij de eerste vraag. Zaterdag 8 oktober wie de officiële opening van de centrale as. Is dat vlagje omheeg wier of vlagje naar beneden net wier? Dus omheeg is wier, naar beneden is net wier. 8 oktober, zaterdag 8 oktober weer de officiële opening van de centrale as. Hou de vlagjes omheeg, als je hem denkt dat het wier is. Hou dat vast. Iedereen die het vlagje omheeg had, gaat nou zitten, want het weer net wier. Wat wie het dan, Bouke? Nou, het wie gemeen. Het wie vreed zo'n oktober. Het wie een dijeder. Dus we hagelen een kaalslag. Ja, dit ik eerlijk zijn, dat dacht ik. Dan doen we de tweede vraag. En dan stel ik hem toch even in het Nederlands, want dat gaat een beetje makkelijker. Rond het jaar 1000 werd de verdedigingstoren Schierstens in Veenwouden gebouwd. Het is de nog enige overgebleven verdedigingstoren in Friesland. Is dat waar, omheeg of niet waar? Dan is het naar beneden. Dus waar is omheeg, niet waar naar beneden. Ja, is iedereen Ruud? Nou de keuze maken. Schierstens, enigste overgebleven verdedigingstoren. Het is inderdaad weer, dat klopt helemaal. Ja, dus iedereen met het vlagje naar beneden gaat zitten. Dan gaan we weer. We gaan gauw terug naar de volgende vraag. Het is weer waar of niet waar. Tijdens de Admiraliteitsdagen 2016 was er voor het eerst een boot inzetten dat geschikt wie maken voor mensen met een behinding. En de naam van dat schip wie de Markel. Is dat wier of net wier? Vlag omhoog is wier, vlag naar beneden is net wier. Nou je keuze, meidje. Het goede antwoord is, ik zie jullie heel snel verhoren. Ik hoop dat er nou spijt van krijgt. Het is wier inderdaad, ja. Dus naar beneden, mij zitten in. Ik zie nog een gedeelte van Kalmekkel aanvallen, helemaal goed. Oh, de bloed nog op PS inderdaad. De bloed nog op PS. Dan mogen we er toch nog een vraag in doen. En die gaat door de gemeente Verwerverdeel. In de gemeente Verwerverdeel stien vroeger 3 kloosters. Is dat weer of net weer? Dus stien er vroeger 3 kloosters in de gemeente Verwerverdeel.
Dus wier is omheeg, net wier is naar beneden. Het antwoord is wier. De stien inderdaad vroeger 3 kloosters in Verwerven deel. Oh, vlagje naar beneden, maar ik gaan zitten. Ja. Oh, dit is het hut uit, Jere. We hadden nog maar een peer. Ik zie hier voor in staan. Dat is 1, hier 2, 3, 4, 5, daar nog 1. Nou, nog 4 kandidaten. Goed best. Ja, vertel. Vraag 4. Hou vol. De gemeente Achkarspelen telt 12 dwarpen. Vlagje omheeg, wier. Vlagje naar beneden, net wier. Dus de gemeente Achkarspelen telt 12 dwarpen. Wier of net wier? Ik zie ook 3. Wat is de keuze? Daarachterin, ja, oh, ik weet het net, die gaat al zitten, die houdt al over. Nou, dat ken ik. Ik zie hier een verdeeldheid. Hier heb ik 2 wier en daar heb ik 2 net wier. Het is net wier. Ah. Dus we hebben nog 2 kandidaten. Het binder Alven namelijk. En de instjonker zit hem in Gerkes Kleester Stroobos, wat officieel als in dwarpsjongen wordt. Dus het binder Alven. Heel gemeen. Dan ben er dus nog 2 hoor ik dat goed begreep bouwen, of net? Ja, klopt. Er zijn nog 2 hoor. Oh, daar heb ik nog. Sorry. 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 Ja, het is dat licht, hè? Ja, we draaien dus door. Oké, heel goed. Zonder theoretisch 1 uur harder kennen naar deze vraag. Ja. Dat ken. Daar komt ie. De polder Nieuw-Kruisland is rond 1778 bij Kolmerland toegevoegd. Is dat wier of net wier? Wier is vlagje omhoog. Net wier is vlagje naar beneden. Het is... Oh, ja? 3 vlagjes omhoog. Zullen we 3 omheeg? Alle 3 omhoog. Als het nou 1 slim is en dan... Nee, en daar naar beneden. Nou, daar naar beneden. Oké. Nou, dus dit kan de beslissing zijn. Kan zeker de beslissing zijn, want het is net wier. Het wie in 1578. Ja! Maar een winnaar! Maar een winnares! Winnaar, kom naar voren! Even de prijs, ik zal de prijs nog helpen. Kom maar gauw in bij, kom gauw in de voren. Kom gauw in de voren. Nienke, nu mag je weer naar voren. Nienke, van Instijlmakelarij. Toen wist ik nog genomineerd. Nou, om het dan maar goed... Het had zo wezen, maar Nienke. Toen had de RTV NOF quiz won. En daartoe kreeg toen van de slager een enorm heel mooi pakket van slagerij van Poelen uit Van Waren. Dus uit handen van Melinde, alsjeblieft, neem hem alsjeblieft on. Hij is helemaal voor Een groot applaus voor de winnaar, Nienke. En dan kon ik even wat... Krijg je de vraag, hoe staan naar achteren bouwen? Ja, dat mag even. Ren eens even naar achteren. Ik ren eens even naar achteren. Want ik kon eens even dwars door die zaal heen, hè. Die zaal die best wel grut is. Hij is ook een beetje warm inderdaad. Maar dat maakt er niks uit. Want als we het warm hebben, dan gaan we natuurlijk ook wat meer drinken. En dan zie ik even naar onze uitbater. En waar is Melle, jongens? Melle. Daar is er. Ja, Melle, ik ga even naar Dijten. We gaan er even achteraan. Melle, we gaan daar even heen. We gaan even daar heen. Helemaal goed. Ja, hier maar. Ja, kom je maar. Ja, helemaal goed. Ja, het mij wel even, dames en heren. Onze gastheren van Van der Jonne. Melle hier van de Old Dutch. Hey Melle, tweede keer vorig jaar win weer al. Wat fantastisch om het hier te wezen. De vraag aan jij, hast het wat naar die zin? Ik vind het fantastisch. Het is gezellig. Ja, misschien wat rumoerig voor je, maar het is wel gezellig. Het is een gezellig, dat mij ik wel een beetje natuurlijk, hè? Ja. Hey, wat vind je nou het leukste als ondernemer wees? Want we hebben vanmiddag al even lekker eten mochten. We hebben natje en een droogje, alles. Wat is voor jij nou, wanneer is die Jonne slagen? Ja, mijn Jonne slagen, Jim, morgen zeggen van wie komen volgende keer weg. Het weer mooi en alles is slagen, dan is het voor u ook slagen, ja. Helemaal goed. Hoeveel man personeel had je nou inmiddels? Mannen, 12 trekken in totaal. Het varieert wel eens wat, maar ongeveer, ja. Een mooie verste ploeg die daar er doorheen sleept. Ja, al die leuke, jonge, vlotte medewerkers. Leuke keukenteam. Ja, hartstikke leuk. Ik heb toast. Hartstikke Rivella voor mij. Rivella'tje, zeker. Cola maakt het haar, want mijn vrouw zit thuis ik mij. Want dan kreeg we op het onder. Ja, met de Rivella. Ja, oh lekker Rivella. Ja. Lekker light. Hè? Beetje vreemd, maar wel lekker, hè? Zo is het. Oh, lekker. Nou, die zit goed vol. Dat maakt er niks uit. Nou, daar nemen we in ieder geval. Dat prillen we hem even. Ja. Lekker Melle. Hey, dankjewel.
Wij gaan gauw... Ja, proost. Helemaal goed. En de rest, ik proost natuurlijk die een bierkeer van mij laten. We gaan terug naar de volgende categorie. En dat is best wel een mooie categorie. We gaan namelijk naar de categorie onderneming van het dier. We hebben de ondernemer al gehad, maar nou in het grut. De ondernemer. Welk bedrijf gaat er dit hier mij terug mij de eer? En volgt Probo uit Dokkum op die vorig hier won. Dit zijn de 3 genomineerden. Kolmer Courier. Dit bedrijf in Kolm heeft zich gespecialiseerd in het vervoeren van kleine tot grote pakketten in zowel Nederland als daarbuiten. De onderneming is innoverend met een overzichtelijk volgsysteem in de auto's. Knelpunten in het verkeer worden op tijd gezien, waardoor chauffeurs files kunnen vermijden en sneller bij de klant zijn. De Kolmer Courier is niet meer weg te denken uit Noordoost-Friesland. Uniek is dat het bedrijf 24 uur stand-by staat, over korte lijnen beschikt en een zeer hoge service levert. Het woord nee komt niet voor bij deze onderneming. Heidsma Beton. Deze onderneming in Kootstertille is gespecialiseerd in het ontwerpen en produceren van prefab betonnen elementen, barrières en heipalen. Heidsma Beton is bij de bouw van vele kunstwerken betrokken. Bijvoorbeeld de gekromde liggers en randliggers voor de Ovonde bij Catrebra op de centrale as. Het bedrijf is met ruim 100 jaar expertise een solide factor voor de bouw en infrastructuur in Nederland en omringende landen. Die positie dankt het vooral aan pioniersgeest en ambitie om klantgericht te denken en te leveren. Isolatiehandel Van den Berg. Dit bedrijf in Marrum is uitgegroeid tot een begrip binnen, maar ook ver buiten de regio. Van den Berg koopt grote restpartijen isolatiematerialen op. Dankzij een eigen zagerij zijn vrijwel alle maten op voorraad en daar zit de kracht van de onderneming. Bovendien wordt door eigen transport een snelle levering gegarandeerd. Door isolatiemateriaal te bewerken en nieuw leven in te blazen is Van den Berg onderscheidend in haar branche. Persoonlijk contact en advies, maar ook personeel uit de regio is onmisbaar voor deze onderneming. En dan ben we dan bij de laatste categorie, de onderneming van het jaar. Naast me Siebe de Jong. Het is alles foutloos in het filmpje, dat we al een applaus worden natuurlijk. Maar wat toch wel een actueel thema in het is duurzaamheid. Hoe duurzaam kan eigenlijk een couriersbureau wezen? Wij rijden met stikken wat auto's met dual fuel. Dat is diesel met gas. En daarmee is het ook met het milieu bezig. En je probeert zo min mogelijk papier te broeken. En daar ben we wel mee bezig. Een aantal kilometers, dat zijn volle mogelijke ladingen. Speelt dat ook nog een rol? Uiteraard, de auto's moeten vol. En hoe meer klanten die niet in een auto zitten, hoe beter het voor u is. Dus de auto's zijn vol op het dik? De meeste mooi, ja. Hartstikke mooi. Dat ren ik even naast. Ook naar je Wim. In hoeverre kan een betonbedrijf dan duurzaam worden? Nou, dat kennen we heel goed en dat moet weg. Dat willen we. Het wordt dus ook opgeleid door de norm en regelgeving. We zorgen bijvoorbeeld naar het hergebruik van materiaal. Dat is best wel moeilijk in die soort moeilijke producten. Ja, maar we zijn toch zo innovatief dat we dit toch wel in slagje. Dus eigenlijk is beton al heel duurzaam. Beton is enorm duurzaam. Alles wat je van beton maakt, kan je hergebruiken. Dat geldt voor het gebroken materiaal. Hè. Dat beton kan je in stukjes breken en dat broek je weer in een nieuw mengsel. Dat geldt voor het staal. Alles wat je in beton tapassen, kan je weer opnieuw broeken. Duurzaam bezig dus, Heidsma Beton. Nou, dan kom ik heen bij Romy. Dan, een beetje een clichévraag dan natuurlijk, maar innoveren, isolatie, kan dat dan echt duurzaam zijn? Want je had toch het idee dat een chemische substantie is wat dan tussen je moorden zit bijvoorbeeld. Nou, ik had er isolatie bij, was toch eigenlijk wel helemaal mijn impactwerk is, ja? Oh, dat zoeken we gewoon aan kennen dus? Ja, dat valt wel mooi. Dan ben ik ecologische isolatiemateriaal, maar isolatie is natuurlijk heel duurzaam voor de lange termijn. En dat doen wij denken in lange termijn oplossingen. En dat doen we maar als klanten. Want uiteindelijk maken we elkaar, dus klanten en bedrijven zorgen ervoor dat we op een lange termijn zorgen voor minder energieverbruik. Dus alle draaien stik voor stik duurzame bedrijven. En dan is dan nou de vraag, wie wordt de onderneming van het hier? Ja, waar volgt Probo op? Vorig jaar Dokkum zeiden mij de titel van terug. En waar mij dit hier, dit is een fantastische bokaal, mijn hoes te nemen. Mijn bedrijf te nemen, de onderneming van het jaar 2016. Voor de uitreiking van de RTV NOF Helemaal Notaris, onderneming van het jaar. Een groot applaus hier voor de uitreiker. Dat waren ze iets helemaal. Helemaal, dat is het wij krijgen dus voor het hier. Klopt, ja, gezellig, mij zijn allen. Ja, mooi toch? Helemaal goed. Het belang van een onderneming om dingen goed te regelen. Kun je daar nog eens onderstrepen hoe belangrijk het is dat je juridisch echt dingen goed dicht timmeren of regelen?
Ja, het is altijd nuttig om een tichting met te hebben, met volmachten, met testamenten, met scheiding van vermogens. Dus stel je zo'n wat krijg je, dat toch terug in kan. Wat is er al het hier verhoor had je nou je eigen vak, Jurgen, naar dat van de notaris? In het verleden hadden we een beetje een duf imago, maar tegenwoordig ben we modern, leegdrompelig en echt een ondernemer van deze tijd. Je zit vroeger stoffig. Wil je op je website, Jurgen, dan zien we nog steeds de functie van klerk staan. Wat doet een klerk? Nou, een klerk die maakt een soort akten en die term is een beetje antiek, maar de meesten die hechten toch nog wel aan die term. Ja. En hoeveel klerken ga je op het kantoor? 3 stuks. 3 stuks, dus onmisbaar ek voor je eigen onderneming. Zonder meer, ja, dat klopt. Helemaal goed. Nou, we gaan het net langer rekken. Meid zit maar bekend. Waar wint deze award? De winnaar van de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing prijs 2016. En de winnaar is worden Heidsma Beton. Heidsma Beton! Nou, lokwensen met deze prijs en een goede toekomst daar wensen. Dank u wel. Ja, dat is geweldig natuurlijk. Hè. Je zou iets winnen in onze regio. De regio is belangrijk voor u. Dat moet het wezen voor alle bedrijven die een beroep doen kennen op toeleveranciers in hun eigen regio. Hè. Het begint ermee dat we een opziekje en dat we een beroep op hem doen en dat we talenten en vaardigheden broeken. En ik zou zeggen, wel, maar een keer wij Noord-Oost-Friesland, we make it great again. Ja? Oh, dat is mooi. Op YouTube gewoon, op deze dag. Ja, mijn eigen tekst net, hè? Nee, dat was jammer. We kregen de blommen er nog bij en een oorkonde. En daarbij nog een heel groot applaus voor de RTV NOF. Onderneming van het dier. Heidsma Beton. Ja, en dan zijn we ondertussen nou weer aangekomen aan de laatste categorie bij deze sport- en ondernemersprijsverkiezing hier bij RTV NOF. En dat is die dan van Sportploeg van het Eer. Jongens, hebben er zin in? Nou, we zijn heel benieuwd wat deze prijs won had. Beachsoccerteam Viot. Het beachsoccerteam van Viot won in 2016 de Eredivisie Beachsoccer voor vrouwen. Dit betekent niet alleen dat Viot zich een heel jaar het beste beachsoccerteam van Nederland mag noemen, maar de ploeg plaatst zich daarmee ook rechtstreeks voor de Champions League Beachsoccer in Portugal. Een enorme prestatie voor een kleine club uit het noorden. Het team wil in het nieuwe seizoen de titel prolongeren. Momenteel heeft de bondscoach 3 speelsters van Viot in het Nederlands elftal opgenomen. Hierin zou het team graag hofleverancier worden. Havik C1. Het was een absoluut topjaar voor het combinatieteam van KV Harkema en KV Invicta uit Kollum. Het C1-team werd 2 keer ongeslagen kampioen in de hoofdklasse C. Zowel op het veld als in de zaal. Hierdoor mocht het ambitieuze team naar de Nederlandse kampioenschappen. Daar pakten ze zowel de titel in de zaal als op het veld. Een prestatie die nog nooit eerder neergezet is door 2 kleine verenigingen. Omdat het team naar een hogere leeftijdscategorie moest, van de C-jeugd naar de B-jeugd, begon men in een klasse lager, de eerste klasse. Doel is om weer kampioen te worden, zodat in het seizoen 2017-2018 in de hoofdklasse kan worden gespeeld. WTOC. Na de degradatie in 2015 uit de derde klasse wist WTOC zich in 2016 te revancheren. Het team werd kampioen in de vierde klasse B met 68 punten. Een ongekend hoog aantal. Alle 13 thuiswedstrijden werden dan ook in winst omgezet. Sinds september speelt WTOC in de derde klasse. De ploeg sleepte verrassend de eerste periodetitel binnen. Aan het einde van het seizoen mag er gestreden worden voor een plek in de tweede klasse. Dit zou een unicum zijn in de geschiedenis van de voetbalclub die nog nooit hoger voetbalde dan de derde klasse. 3 topverenigingen die nomineerd worden voor de apotheose. Je haalt helemaal leuke NK's en dat soort dingen. Maar de sportploeg van het jaar 2016 van RTV NOF winnen, ja, dat is toch echt wel een dingetje. En wat een prachtige mooie team. Havik C1. Ze hadden net wonnen, hè? Ze hadden net wonnen, hè? Rustig, jongens. Hey, dit is toch een fantastisch verhaal. Dit schreeuwt ze net in boeken. Harkema en Victa, de dames en de heren, die gaan samen. Je kikken de ene naar de oren, het staan er verveeld al.
Ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Bewerk je er heel hard voor. En, Wat doe je er dan om? Wat maakt het dat Jim dit zo goed kennen? nou, we trainen heel hard. We hebben het plezier. Maar we stellen doelen en daar streven we naar. Heeft je ooit een keer dat je mijn Harkema balje moest? Nee, ik denk het net. Nee, want ik zie het eerst bij CSL. Dat we hegen niveau is Harkema. Waar is CSL, wat is dat? Stienjes. En toen werd ik vregen voor Harkema en toen hoefde ik geen seconde naar te tellen. Waarom? Nou, omdat het een hartstikke mooi teamwork en goede doelen hier. Dus vandaar. Spannend jongens, heel veel succes. Fantastisch verhaal. En die teken je net samen in de boeken op. Ja, WTOC, oftewel de Viewerfretters. Ja, mooie bijnamen. Dat zit er mooi in, hè? Ja, goed toch? Ja. Hey, hoe trots ben je op deze nominatie? Daar ben ik heel blij mee, heel blij mee. Van de Vlaarden zijn je mij al, er zijn een heel soort sportploegen in die gemeente hier. En als dan met deze trein genomineerd wordt, daar ben we echt heel trots op. Ja. Hey, je mag eigenlijk een magistrale prestatie deel zet. Degraderen en voort direct met een puntrecord denken, ja dag, deze klasse gaan we naar in en we gaan maar mee. Ja, dat was echt wel heel bijzonder. Degraderen en dat was een vrij lastig seizoen. En dan moest eigenlijk een beetje opnieuw beginnen. En als dan maar 68 punten kampioen wordt en elke thuiswedstrijd winst, dan is het echt een fantastisch seizoen aan. Ja, dat wil ik wel jou. Je wordt roemd om je teamprestaties uit Wiert Kooistra. Is dat er maar in is? Jazeker. We hebben een heel leuk team en iedereen die vecht voor elkaar. Dus dat is heel mooi. En waar uitzicht dat in, dat vechtje, neem eens een ding? Behalve slaan. Ja, voor elkaar strijden. Als die in de bal verliest, dan gaat iedereen er bovenop. En dan mag iedereen 2 keer voorbij. En daar hebben we heel veel mee aan. Helemaal goed, Viewerfretters. Je hebt succes en gefeliciteerd alvast bij de nominatie. Ja. Ja, en klik ergens eens een voetbal iets. Hier hebben we toe Australië. Als ik zeg je op voetbalvrouwen, Fiat. Ja, dan Fieske Noording. Waarom kom ik op Google dan net om je heen? Ja, ik denk omdat wij van alles doen. Wij doen een zaal, wij doen een veld, wij doen een beachsoccer. Ja, wat doen we net? Nou, beachsoccer dus inderdaad. Dat is nou het succes voor hem nomineerd binnen. Kun je dan maar uitlezen wat nou het verschil is tussen trainen op het veld en die competitie en het beach? Behalve misschien de krachtsinspanning. Maar wat maakt het nou echt oors? Ja, probeer je die bal maar eens vooruit te krijgen, niet zo. Ga maar eens op vakantie, probeer je maar eens te voetballen. Dat is dan net zo makkelijk. Dus ja, ik denk dat dat het grote verschil is. Dat het slim wezen in het voetballen. Dat het grote verschil is maar tussen Zoan en het veld. Jouke, nou ik ken het al jaren. De ambities die je hem had, die liegen er echt niet om. Ik zag dat je hem iets met Champions League dwan willen. En daar ben je trots als wij leverancier, ja wees is ik al, als Fiat leverancier wordt voor het Nederlands team. Ja, nou, Anna die is skipster van het Nederlands team. Dus die had verleden hier al in Portugal geweest. En wie mag je dit hier in de eerste weken van juni Champions League spelen. Dat betekent mij ik geloof 16 beste ploegen van Europa strijden om de hoogste Europese eer. Is dat bizar? Ja, dat is hartstikke mooi. Dus we zullen van de week om tafel met de datum en no definitief. En, wanneer? Dat is 29 mei tot en met 4 juni. Dus we zullen boeken. Nou, dit is toch fantastisch dat we dit talent in Noord-Friesland hebben. Ik kan er alleen maar heel erg blij van worden. Je maakt succes, het beachsoccerteam van Fiat. Ja, en dan laten we... Ja, ik weet wel, iedereen wil graag de uitslag weten, maar we laten hem nog even in die spanning natuurlijk. Want we graag nog even Rudy Verwoerd naar voren gaan van Level Sportswear om de prijzen aan u te rekenen. Even ja, Rudy komt er gewoon inderdaad. Rudy, goeiejoen. Het wie even waarschuwen, de allerlaatste. Ja, maar dat is ook altijd leuk, hè. Sport is altijd spanning. Je ziet de mensen hier in de zaal, die houden hier ook van. Dus wij houden hier ook van de sportzaak. Nou, je houden van sport, dus dan toch nog even de cliché-vraag. Waarom in die sportkleding, dat is zo belangrijk, Rudy? Nou, kleding en schoenen zijn heel belangrijk. Wanneer je de juiste schoenen en de juiste kleding aan hebt, dan kun je ook optimaal presteren. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste en daar willen wij heel veel de mensen mee helpen. En 100% ook daar mee helpen op gebied ook van garantie. Dus niet alleen maar verkopen. Nee, heb je een probleem, kun je ook bij ons komen. Het sterke punt dus van Level Sportswear, ik de garage. Nou Rudy, hoor is net langer die spanning. Ik net alle meesten in de zaal. De laatste award voor dit seizoen. De sportploeg van het IR.
Ja, ik kreeg van jullie te horen dat ik het op een speciale manier mocht doen. Niet zoals Ronald de Boer. Dat hebben jullie ook allemaal wel meegemaakt. Dus het moet op een speciale manier. Ik moest ook rustig aandoen. Dat werd mij ook verteld, want er moet wat spanning ingebouwd worden. Dus dat doen we ook nu. Daar komen we. RTV NOF Sport Ondernemersverkiezing. De winnaar van de RTV NOF Level Sportswear Sportploeg van het jaar 2016 is geworden Havik C1. Havik C1! Kom een beetje naar voren, Ta. Nou, dit is toch geweldig, of net? Ja, dit is hartstikke mooi. Je bent al kampioen, je bent al echt kampioen geworden, Ta. Ja, dit is echt... ja, dit is leuk om mij te zien. Waar komt deze prijs heen, deze prachtige mooie billboard? In de kantine, denk ik. Je krijgt een mooi plakje, of net? Ja, zeker weten. Oh, je maakt hartstikke mooi film. Unieke prestatie. Jou een applaus, Havik C1. Sportploeg van het jaar. Ik de heb sportploeg. Ja, de sportploeg. Ja, de sportploeg. De bokaal maar de bokaal maar nog. Nog even weer om. Oh, sorry. In alle consternatie viert we helemaal de bokaal. En sowieso, ja, maar dit maar even. Ja, zet ik zetten we die even aan de kant. Ja. Jullie hebben hem echt verdiend. Dit is echt, dames en heren, een topprestatie wat deze mensen met elkaar mogelijk gaan maken als team. Nogmaals gefeliciteerd. En dit is hem. En blijf even staan, want dan komen we nou op het moment dat alle prijswinnaars van deze Havik. Ja, je mag nog net voort. Je mag nog net voort. En ik de orenwinnaars van alle oren categorieën. Kom naar voren. Kom naar voren. Alle winnaars. We hebben de onderneming, de ondernemer van het hier. Sporter, sporttalent. Waar ben je hem? Kom al in naar voren. Kom even naar voren. Mag mee, wat wil je? Dat maakt me niet uit. Kom hier snel heen. Kom snel. Krijg zoals bij elke live show. Het is live en we rennen uit. Dat is altijd zo. Maar een liedbietje, het valt af. Ja, valt mij. Een kwartier. Dat scheelt. Ja, er zijn volle meer winnaars, jongens. Ja, kom op. we missen naar de winnaars. We hebben de rest van de winnaars. Kom naar voren, heel gauw. Ja. Daar komen er meer mensen hoor. Kom erbij, kom erbij, kom erbij, kom erbij. Kom maar gauw. De blommen natuurlijk even mij. Bij mij zit de kring gewoon wat groter. Ja, iets groter. Kom maar een beetje hierheen. Ja, keurig. Die was nog aan, hè? Doe wie zak gauw voort. We kringen net in de gelegenheid om het te gaan. Dames en heren, thuis en hier in de zaal in de Old Dutch in de Westereen. Maak ik nog een keer een heel groot applaus voor het talent van Wat is Friesland. Zowel in de ondernemers als voor de sporten. Een heel groot applaus voor de winnaars van deze sport- en ondernemersverkiezing 2016. Kom erbij. Oh, kom erbij. Hoppakee. Dit ben ze, dames en heren. Dit jury en Marine Media. Waarom? Dit zijn de talenten die terug naar is Friesland kozen binnen door de vakjury en terug het publiek. Het wie een warme, het wie een lange jongen, maar die vooral boven dat een prachtige jongen. Jou zo'n één keer groot applaus. En wij gaan samen meteen afsluiten met nog een prachtig nummer van Gary Dansma. Dus Mayim, sta gewoon die kant eruit gaan. Maar ik steen blauw. Maar ik steen blauw. Oké, steen blauw, ja. Zeker weten. Gary, komt erbij. Gary. En natuurlijk het verzoek dan onder het publiek om ik alle lekker mooi te doen natuurlijk. Ja. Dames en heren, als afsluiting een groot applaus voor de winnaars, maar ook voor Gary Dantima, stations Can't Stop the Feeling. Yeah. Yeah. I get this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through the city, all through my home. We're flying up no ceiling when I'm in my zone. But I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my
Feel that hot blood in my body when it stops. Ooh, I can't take my eyes off of it. Moving so phenomenally, feeling like the way we rock it. So don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move and we already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feeling good, good, creeping up on you. So keep dance, dance, dance. Ain't nobody losing you. So keep dance, dance, dance. Ain't nobody keeping on. So keep dancing. Can't stop the feeling. Dance, dance, dance. Can't stop the feeling. Just dance, dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. Don't need no reason, don't need control. We're flying up the ceiling when you're in my zone. But I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. Feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can take my eyes off it, moving so phenomenally. Feeling like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move and we already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Creeping up on you, so just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do when you dance, dance, dance. Ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Can't stop the feeling. Just dance, dance, dance. Can't stop the feeling. Just dance, dance. Can't stop the feeling. Just dance, dance. Can't stop the feeling. Just dancing. Yeah. I can't stop that. I can't stop the feeling. See when you dance, dance, dance. Ain't nobody leaving soon to keep dance, dance, dance. All those things I shouldn't do when you dance, dance, dance. Ain't nobody leaving soon to keep dancing. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Got this feeling in my body. Wanna see you move your body. Got this feeling in my body. Got this feeling in my body. Got this feeling in my body. Come on. Gerry Dantema, wie dat zijn, wie de laatste artiest zijn die de afsluiting, de muzikale bijdrage van de Sport- en Ondernemersverkiezing 2016. Er komt wel een winnaar nog terug. Dat ken helemaal goed. Dan wil je nog even een feest viert en wij betekenen dus dat we afsluiten. Net voordat we hem nog vertellen willen dat vanaf... mevrouw wel even ja, op de zeker. Het is live. Ja, helemaal goed. Morgen dan Jerry hem de reacties van de winnaars op de radio in de Weekend News Show. Als je hem luistert naar RTV NOF, tussen 11 en 12 uur is dat. Dan kun je hem alles nog een keer nijsien. Echt de reacties van de winnaars, hoe voelen zijn dat eigenlijk achter de schermen. We praten nog correct even Nijmeizen. Dat vinden we echt morgen op YouTube. En de hele uitzending keer daar nog eens een keer weer waarom. Dat komt helemaal goed. Check via Facebook, Twitter, Instagram. Al onze uitzendingen staan erop. Alle zaken die we hier dienen, alle uitreikingen. Neem hem maar op. Het staat er al hierop. En dan maken we natuurlijk ook nog tot slot toch even de PM'sken bedanken. En een warm bedankje zeker voor de uitbater van dit prachtig mooie etablissement. Melle Prins. Het podium natuurlijk, jocht en gloed. Verzwaardigd door de PTH-groep uit Kolmensweg. En ik net de Vietten, de prachtige mooie vormgeving die hem voorbij komen zeggen. Realiseer terug. Bouke Bosma van Bosma Multimedia uit Dokkum.
En rest dus nog alle vrijwilligers te bedanken. Want wij mogen hier mij zijn 12 telkens op het podium staan. Maar er staan een hele prille mensen. Boukje en Rieke die dus filmt. Hans die daar de meesten opvangt. Ik zie van Ben staan. De regie die doet. Het is ontelbaar. Tientallen mensen die mij werken aan deze live-uitzending. In ieder geval vanuit een kokend en warm de Westerijn. Graag tot volgende keer bij de Sport- en Ondernemersverkiezing 2017. Hoi.